Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Lindeboom, Letro, Vida XL en dekartonnenwinkel.nl. Welkom, dit is Zevenum op het Oud-Limburg Schuttersfeest van 2019. We zijn de publieke tribune in de Schoutstroot in Zevenum, waar we in afwachting zien van 142 schutterieën en gildes uit Nederlands en Belgisch Limburg. En we zien in Zevenum omdat de schutterie Sint-Sebastianus Zevenum vorig jaar heeft gewonnen in Ophoven bij het grote feest van schutterie Sint-Servatius in Raam. Dit is de publieke tribune. We geven het commentaar vandaag uit het mooie huis van doorzien van de familie Jeuken hier aan de Imkerstraat in Zevenum. Die hebben ons gastvrij ontvangen. Dit is de spulkamer van Luca en Jane. Hij staat de spelcomputer. Dit is Bernie van Lierop. Daar spelen ze ook altijd mee. Nou, dit is onze co-commentator. Bernie, ik loop even naar buiten. Hij is van de schutterie van Venrooy en de OLS-federatie. Weet alles van het OLS. Dit is de keuken van de familie Jeuken. En we hebben de hoeskamer omgebouwd tot regiekamer. De knappe man, kunt je heel even zwaaien? Ja, dankjewel. En als we de kabels volgen, dat is het makkelijkste bij de televisie, zeg ik altijd. Volg de kabel, dan komen we via de tuin. Kijk hoe het niet vallen. Stefan, onze cameraman die achter me aanloopt. Dit zijn de mensen in de Imkerstraat, maar die stonden natuurlijk allemaal te kijken voor bij het défilé, bij de tribune. Dit is een beetje het hoogtepunt van de optocht vandaag, die in feite een wedstrijd is. Nou, dat zal ik ook dadelijk nog het een en ander over vertellen. Je ziet wie druk het is. Er zijn mensen die stonden hier 2 jaar geleden al met stulkes. En met natuurlijk wat te drinken en wat te eten, biefstel. Ja, en dit is dan waar het gaat plaatsvinden de komende oren hier in Zevenum in de Schoutstroot. Publieke tribune met genodigden natuurlijk, hoerige gasten, gewone gasten, sponsoren, je weet wie dat gaat. En aan deze kant de mensen die al orenlang zitten te wachten en zich hebben ingesmeerd met factor 50, neem ik aan, ingesmeerd met toch, protection, bescherming. Ik denk het wel. De straat is versierd in Zevenum. We zitten een beetje op het einde van de route. De route gaat achter via de Fabianus en Sint-Sebastianuskerk midden door de dorpskern. Maar wij willen ook vooral de beelden laten zien hier bij de tribune. En ik zei het al, dit is een wedstrijd en er wordt ook gejureerd. We gaan dadelijk eens even kijken bij de juryleden. Maar we verwachten van der kant doen we dadelijk natuurlijk de deelnemers hier aan de optocht tot een uur of 4:30 zal deuren. Gok ik ongeveer, ik weet natuurlijk nooit wie snel of wie langzaam dat ze lopen. 144 verenigingen hadden zich aangemeld. Helaas een sterfgeval bij Sint-Antonius Tegelen. Dat is min 1 en ook de schutterie van Schinveld kreeg het niet voor elkaar om met te doen. Dus we zien dat 142, maar de nummers bleven gelijk. De allerlaatste is 144. Nou, dan weet je ongeveer wie het vanmiddag gaat. Hier stonden natuurlijk de mensen bijeen die er een fijne dag van willen maken. Onze gouverneur, goedemiddag. Hij is de burgemeester van Horst aan de Maas. Die vult met de neus in de botter, dat is Ryan Palme. Want ja, deze pas sinds 1 april is de burgemeester. En die heeft nu gewoon een OLS. Nou, die stonden allemaal druk met iedereen nog wat te kletsen. Natuurlijk wat OLS-federatie bestuursleden zoals Ger Heldes en Hubert Broens. Meneer Broens, prachtig in jacket. Goedemiddag. Goedemiddag. Gaat het allemaal lukken in Zevenum? Ja, tuurlijk gaat het lukken. De voorbereiding is hier fantastisch. Het is allemaal heel goed geregeld. Er zijn heel veel mensen. Het weer is zeer belangrijk en dat speelt ook een grote rol uiteraard. Maar het is vooral de voorbereiding die telt natuurlijk. En we zien dat die voorbereiding, die was bij het kinder-OLS was die fantastisch. En die was ook bij de nevenactiviteiten heel groot. En vandaag is dat ook tot nu toe picobello in orde allemaal. Even symboliek, de sjerp, dat zijn de beide Limburgen, begrijp ik dat goed? Ja, dat zijn dus de schilden van de beide Limburgen. Ik vertegenwoordig wel uiteraard de schutterijen van Belgisch Limburg, maar ben tegelijkertijd ook voor het geheel de vicepresident van de federatie. En vorig jaar waren we te gast in Kinrooy, daar zit geen vroege burgemeester geweest. Ja, wie laten we zo'n vereniging achter en zo'n gemeenschap? Wie beleven die een jaar later? Wel, ik denk dat we mogen zeggen dat de Room, die het verleden jaar ook georganiseerd hebben, dat die zich op dit moment toch heel goed beveulen. Die hebben eigenlijk de schutterie zelf nog kunnen versterken. Ze hebben nieuwe leden, maar ze hebben ook een veel sterkere binding gekregen met de gemeenschap. En ze hebben ook gezorgd dat de gemeenschap wat terugkrijgt. Ze hebben eerst uiteraard een stuk van de winst verdeeld onder al die vrijwilligers.
Maar ze hebben het tegelijkertijd in een pot bewaard die ieder jaar een stukje zal kleiner worden, omdat hij verdeeld wordt aan verenigingen die mooie initiatieven nemen die de gemeenschap nog versterken. Die verenigingen hebben Rome ook geholpen, hè, afgelopen jaar. Uiteraard, die verenigingen die hebben ontzaglijk veel en belangrijk werk geleverd. Want zonder die verenigingen ga je het niet. Een charterlijn kan het niet organiseren. Die moet kunnen rekenen op de gemeenschap, op de verenigingen. Dankjewel, fijne optocht. Lief geen stoorn. Nee, natuurlijk. We gaan dadelijk zitten, maar we zijn nog wat mensen aan het opvangen die blijkbaar nog even wat weg moeten afleggen eer ze hier geraken. Dankjewel, meneer Broens. Hubert Broens, ook prachtig om even het Belgisch-Limburgse dialect te huren. Natuurlijk kennen we net over de grens bij Tour en bij Ettervoort. Dus zoveel verschillen zien er natuurlijk niet in. Een paar minuten kind door de stroom kijken, er komt nog niks. Dus we hebben nog een paar minuten om wat te vertellen over wat dit is. Want deze verenigingen lopen heel dadelijk niet zomaar voorbij. Moest ik voorstellen, het zijn de alleroudste verenigingen die de beide Limburgen hebben. Er zijn verenigingen bij die zijn 300, 400 jaar oud. Daar hebben ze bewijzen van in oude actes, oprichtingsactes. Of er is ergens ruzie geweest en dan werd dat altijd vastgelegd. En dan hebben ze meteen een bewijs van dat die vereniging uit 15 zoveel of 16 zoveel stamt. Het kan ook zien dat er nog al de mooie zilveren koningsplaten bewaard zijn uit de tijd. Die zijn dan niet omgesmolten in allerlei oorlogen. En dan hebben ze keihard bewijs dat ze al een hele oude dorps- of stadsvereniging is. En die trekken voorbij. En het is een spel. Het is een wedstrijd. En de wedstrijd begint voor veel onderdelen, want er zijn honderden wedstrijden vandaag op het schuttersterrein daarachter en hier op straat. Het begint daarachter bij de défilé-streep. Dat is het begin. Dan komen de commando's van de commandant. We gaan dat allemaal meemaken vandaag. En dat eindigt hier achter op de streep. We kunnen misschien even naar de streep toelopen. Zoiets is het niet. Maar het zien voor de verenigingen vandaag natuurlijk hele belangrijke zaken. En dat moet hij perfect zien. Het moet hij goed gaan. Er zijn ook verenigingen bij die concentreren zich op de live muziek die ze brengen. Daar is ook een prijs voor sinds een paar jaar. Dat is de Esprit-prijs. Vorig jaar gewonnen door de schutterie van Schimmert. Dit is de streep waar het om gaat. Ook hier komen weer de commando's van natuurlijk de commandant. En als dit geweest is, nou, dan kunnen de schutterie in alle rust richting de Schutterswei. Want natuurlijk op het eind van de middag begonnen wordt met het scheten op de bulkens door Geiderdum. We krijgen waarschijnlijk vandaag nog geen winnaar. Het uitscheten is meestal een week later, volgende week zaterdag 13 juli. En dan krijgen we een winnaar, zoals dat vorig jaar gebeurde met Zevenum en de schutterie van Susterheide. Die worden 1 en 2. Er zijn beoordelingen, die vinden hier plaats. Niet voor niks zitten veel juryleden. Die zitten bij de défilé-streep. En er is natuurlijk altijd discussie of het een of het ander goed staat. We kunnen eens eventjes kijken. Welke jury? Gij ziet jurylid, goedemiddag. Zegt u? Bent u jurylid? Ja, ik ben inderdaad jurylid. Welk onderdeel heeft u dit jaar? Ik mag vandaag de Belgische défilé en de gilde. De Belgische exercitie. Belgische exercitie en gilde exercitie. En dat zijn hoeveel verenigingen? Nee. Ik heb er vandaag een 35. Zo, dat is goed opletten dus. Inderdaad, het jureren op zichzelf is natuurlijk een kwestie van goed kijken en afwegen. En op de kleine details letten, want daar gaat het meestal om. Ja, en u heeft ervaring, neem ik aan, want ja, u kunt niet zomaar jurylid worden. Ja. Hoe lang? Al 15 jaar. 15 jaar? Ja. Dat zijn honderden wedstrijden die u heeft te boorden. Inderdaad, want buiten het OLS heb je natuurlijk ook de bondswedstrijden die gebeuren. Dus dat zijn er meestal 4 tot 5 per jaar. U heeft niks bij u? Oh, hier, ja natuurlijk. Ja. Want we zitten te wachten totdat ze komen. Hè, dus. Heeft u goed beeld? Want u heeft alle pilaren voor uw neus. Het is inderdaad, je zit met een pilaar, maar goed, daar weten we omheen te kijken. Goed, succes. Dank u vriendelijk. En de collega's ook, hè? Want die zitten u achter u en natuurlijk iedereen met een... En naast mij zitten dus allemaal, we zijn ongeveer met een 80 juryleden, want er zijn heel wat onderdelen die gejureerd moeten worden. Ik heb gehoord, er komt dadelijk caviar en champagne en zo. Oh, dat is uiteraard ook. Maar champagne, daar wachten we mee tot na de wedstrijden, want we moeten ons hoofd koel houden. Goed gelijk, dankjewel. Alsjeblieft. Nou, de juryleden. Er zien altijd juryleden tekort. De OLS-federatie zoekt altijd juryleden, maar zoekt zelfs ook mensen die de juryleden kunnen opleiden. Je moet maar eens kijken op de website van de OLS-federatie. Er zien altijd mensen nodig en als je zelf een idee hebt van nou, dat leek me wel in de vingers. Ik ben eerlijk, ik durf met een buurman die ik eigenlijk niet moet ook 10 punten of 100 punten te geven. Dan is je misschien wel geschikt als jurylid en kunt ze binnen de OLS-federatie en binnen de andere schutterswezen opgroeien tot een zeer deskundig persoon. En die mensen zien hard nodig, puur simpel, het is een spel.
Het is een wedstrijd, als je dadelijk denkt, wat kijken die mensen allemaal serieus, die schutters, waarom kijken die een beetje groot en zo, dat huurt erbij. Dat zien de afspraken, dat zien de normen, die staan in allemaal boekjes. Dat is het spel. Zoals vastelovend een spel is, zoals allerlei andere zaken ook een spel zien. We zien een kleine busje waarvan ik het merk niet zal nemen. Volgens mij zit Yvonne Jaspers erin. Dus misschien dat ik dat niet goed heb, maar zo'n busje is het. En dat betekent dat we de start van de OLS-optocht BOC uit de boksen schalt het liedje van Zeren. We zien ons een Zeren van Rob en de Bulgers. En hier nog een echte holder tractor. Fantastisch, en Riet nog. Goed, mooi. Ja, fijne weer op te rijden. Mooi. Staat er op het bord? Ja. Wat stiert er op het bord? OLS 2019 en onze schutterij natuurlijk. Goeie vaart. Goeie vaart, staat natuurlijk nergens op. Ja, we hebben vuur op de schutterie van Zevenum. De winnaars van 2018. Die tot grote verrassing met de nummerhoes kwamen en hier het dorp in kwamen. Het drumkorps voorop, de bordjesdrager van Sint-Sebastiaan Zevenum. Het publiek op de tribune gaat staan voor de winnaars van het OLS 2018. Met de marketensers, de vaandeldrager en de nieuwe koning van Sint-Sebastiaan Zevenum. De door Kumpeheer, gedragen op de baar. Door twee leden van het zestal van afgelopen jaar. Henk van Renks en Erik Sturme, die dragen de num. En uiteraard zal de schutterie plaats gaan nemen hier op de eretribune. En dan hebben we een lege stroot. Dat is ook altijd mooi. Want we zien namelijk een afwachting van de winnaars van het kinder-OLS. En de bedoeling is natuurlijk ook dat die acte de présence geven. Kinder-OLS vond 2 weken geleden al plaats. Het was 38 graden. Dat hebben we met z'n allen overleefd. Alleen de OLS-president is er heel even krank van geworden. Maar voor de rest is dat allemaal goed gekomen. En de winnaars komen uit Neer van basisschool De Kweer. En je zal zien wie die kinderen geoefend hebben de afgelopen maanden. Om het kinder-OLS te winnen hier in Zevenum. En daar wachten we heel even op. De mensen langs de kant zullen samen met ons moeten wachten. We kunnen natuurlijk heel even draaien hier naar het zestal. Het winnend zestal van afgelopen jaar. Erik Sturme is... dit is hij huis. Dat is de nieuwe koning. Die neemt de num met. Ik weet dat dit beeldje een initiatief is van... Omroep Limburg, de voorloper van L1. Goed vasthouden, de koning. Jawel, goed vast hoor, ja. Stond je er al op? Als het goed is wel, ja. Laat zien. Even kijken. Achterkant denk ik. Ja, hier staat hij. Schutterij, Zevenum. Sint-Sebastiaan. Hij staat er mooi op. Waar is er plaats? Je gaat hier zitten? Ik wil er ergens zitten, ja, maar... Ik weet... Hier zit hij. Eerste rang. Eerste rang. Dat is de koning. En in de verte komt basisschool De Kweer eraan. Uiteraard. Je zal zien dat de mensen op de publieke tribune weer natuurlijk voor zorg. Dat kind gewoon gaan ergeren. Ik zal het niet doen. Mensen hebben het ook gesponsord, gesteund. De organisatie kregen natuurlijk een natje en een droogje. En dat huurt erbij. Wat zeg je? Goedemiddag. Ik wou je even wat voor wat zeggen. Mocht dat? Ja, we zien live in de uitzending, Jan. Ja, dat is hartstikke geweldig. Maar er wordt dadelijk wat uitgereikt door Ramon Knops. Okay. En misschien dat je dat even mij kunt nemen. Zie, kijk eens, breaking news. Ramon Knops is onze staatssecretaris uit de Hegelsum. Hè? Nou, dan... Het kinder-OLS, de winnaars komen eraan, De Kweer uit Neer. En die kinderen zijn geholpen door de 2 schutterieën uit Neer, Sint-Sebastianus en de bussenschutten. Die zullen ook vandaag weer acte de présence geven. In de grote optocht.
Maar de kinderen gewoon ook even stilstonden en een jel geven. En dan zullen we pas echt natuurlijk beginnen met de grote optocht. Van 2019 in Zevenum. Ik kijk eventjes naar Jan Lemme, van welk moment het mag het weer. We merken het vanzelf. Ja, hier ziet je de OLS-president Ger Koopmans in gesprek natuurlijk met de genodigden. Door is Raymond Knops, ook staatssecretaris. Meervoorse gouverneur. Een mooi gevulde eretribune. Iedereen moet nog gaan zitten uiteraard. Want we maken plaats voor de winnaars van het kinder-OLS. Het 15e kinder-OLS hadden we in Zevenum 2 weken geleden. En dat was wat eerder omdat de Belgische scholen een weekje eerder vakantie kregen. Dus hadden we iets eerder het kinder-OLS. En ook dat zo'n kinderschutterie bestaat uit een logische volgorde. Vuuropheden, bordjesdrager. De bielenmannen, de vendeliers die geoefend hebben met het vendelen. De tambourmetre, dat is trouwens metten, dan krijgen we een trommelkorps. En basisschool de Kweerhoed neer heeft ook een eigen totempop. Waarschijnlijk is het de heilige Sint Martinus of misschien wel de Sint Kweer. Dit is weer draagbaar. En de jongens geven alles. En je ziet ook wie serieus dat ze kijken. En dat hebben ze allemaal geleerd van de schutterie wie dat gaat. Het ummeke komt er achteraan. Maar we luisteren even naar de commandant. De commandant van de Kweer is Ivar. En daar zal zijn manschappen en vrouwen aansturen. Linksom, dus allemaal naar de publieke tribune. En hoe komt de jel? De huurder de gebruikelijke activiteiten bij. Van Bieleman doet koningin! De commando's komen via het sabel natuurlijk van Ivar, de commandant. Zo'n prachtig sabel. En je zal zien dat hij de commando's moet geven om zijn schutterie weer de goede kant op te krijgen. Voordat je gaat vertrekken met een club wil ik toch nog heel even kort toespreken. Want Neer heeft een hele goede traditie op het gebied van schutterijen. En ik moet zeggen, als ik jullie allemaal heel zo mooi zie aangetreden staan, dan kunnen we heel trots zien als Limburg dat we een nieuwe generatie schutters hebben die dat op een geweldige manier doen. En jullie hebben de of het ummeke gewonnen en is nog groter dan een En vandaag strijden de ouderen ook voor de Maar jullie hebben laten zien wat jullie kunnen. Niet alleen met schieten, maar ook met alle onderdelen en wedstrijden die je gewonnen hebt. En doorhuurt een beker bij. Ik weet niet of dat er nog bij kan, terwijl je commandant ziet. Of je dat samen kunt doen. Dat moet lukken. Je ziet we hartstikke mooi. Dat heb je al lang in de gaten. Ik ga jou feliciteren en door mij feliciteer ik alle schutten van Neer met Van de Kweer voor een geweldige prestatie. En daar huurt deze beker bij. Proficiat. Schutterij! Rechtsom!
hij nog het eigen beeldje van de Kweert neer. Door achteraan gedragen, het ummeke, dat mogen volwassenen doen en terecht. Het beeldje van Pierre Habets. En hij is Noeke met het vaandel en het koningspaar van de Kweert neer uiteraard volop in beeld. Yannick en Fleur, de winnaars dus van het kinder-OLS en de achteraan de geweerdragers. En de mensen van Schutterie Sint-Sebastianus die mij geholpen hebben. Dan is de kop eraf in de Schoutstroot in Zevenum. En dan zien we in aanverwachting van de optocht van het OLS 2019. In de verte komt Harmonie Unie uit Zevenum aan. En we zullen ook zoveel mogelijk informatie geven van alle verenigingen die langskomen. En dan wens ik ook veel plezier met het kijken vanmiddag naar deze live optocht vanuit Zerum. Wie had dat gedacht? Ik verplaats me langzamerhand richting de keuken van de familie Jeuken. En dan heet ik welkom Bernie van Lierop van de OLS-federatie, de OLS-secretaris ook. Bernie, welkom. Goedemiddag. Dat was een goede start, hè? Een goede start inderdaad, een geweldig gebaar wat Raymond Knops hier heeft gemaakt namens het ministerie. Dat wil alleen maar opsteken voor het Schutterse Gildewezen in de beide Limburgen. Maar de volgende keer moet je een hele grote beker regelen, toch? Ja, wie klein niet eert is groot niet weer, dus dat is inderdaad. We zien tevreden dat hier aanwezig is en met deze inderdaad beker. Dat doen we zeker met veel trots, zien we er trots op. Ja, dat heeft goed geleken. Dat is een prachtig gebaar. Dat kan ook weer in de prijzenkas van de Kweert uit neer. De Festivus Polka door Harmonie Unie uit Zevenum. Ja, dit is wat Bernie als het OLS wint. En het fraaie is natuurlijk, dat is het vorig jaar voorspel in onze live op de goedzending. Ja, inderdaad, Sint-Sebastianus Zevenum. Vorig jaar gewoon de beste. En ik heb er inderdaad van tevoren gezeten. Dit jaar zal ik het niet zeggen, ik heb geen echt favoriet. Dat wil ik toch vragen namelijk. Dus, nee, de echt favoriet, er zijn er meerdere. En de vorm van de dag vandaag zal het gaan bepalen. Natuurlijk is de hoop dat we wellicht naar Zuid-Limburg toe kunnen. Dat is goed voor het OLS ook te spreiden in de provincie. Maar je weet nooit hoe het afloopt. Ja. Maar het leven, ja, er is wat gebeurd. Ja, zeker. Vorig jaar, vanaf het moment dat we gewonnen hebben, zeiden gewoon het was een geweldige happening. En de Zevenumse gemeenschap het OLS omarmd. Ze zien heel wat ervaring rijker geworden. En laten we hopen dat in ieder geval Sint-Sebastianus de komende jaren daar veel profijt van kan hebben. En het is gebruikelijk dat we beginnen met schutterieën uit de bond van de winnaar. Dat is de bond Juliana, dat is zeg maar Noord-Limburg. En het echte begin is natuurlijk van de standaardruiter van Sint-Lambertus Helden. Dat is Petra Geres op artiest, Gelderse hengst. En als je ook afvroeg, hoe heet hij, zigzaggend, laverend van stoeprand naar stoeprand, zo huurt dat Bernie. Zo huurt inderdaad, de standaardruiter laveert over de straat heen. Dat betekent inderdaad dat de schutterij eraan komt. En Petra doet dat sinds een aantal jaren. Natuurlijk haar vader Gijs heeft al 50 jaar lang dit als standaardruiter voorop gegaan. En we zien ontzettend trots dat Petra dit stokje heeft overgenomen van de vader. En hier zien ook weer spelregels voor, want de standaardruiter zit niet zomaar op het paard. Hij heeft natuurlijk de standaard in de hand, maar het moet allemaal ja, even precies. Hè? Petra moet rechtop zitten in dezelfde, moet ik het zeggen, vorm als het standaard, als het vaandel natuurlijk. Ja, vooral inderdaad, het paard mag geen reclame uit natuurlijk een beetje brengen. Moet op een top verzorgd zien. Ja. En vooral met name, het moet onder controle zien, maar je ziet inderdaad dat Petra het paard ontzettend beheerst. En dat is natuurlijk een van de basisvoorwaarden om in optocht mee te gaan, vooral door de muziek werken. Je kan het af en toe lastiger zien tot de paarden in paniek raken, maar Petra het paard keurig in orde.
En Gijs loopt erachter. Dat liep een beetje een ondankbare taak. Maar goed, af en toe moet de koek geroemd weer. Dat is een strikte regel inderdaad. Op het moment dat het weer minder ten belasting hebt, moet het opgeroemd worden. Want ja, de schutters moeten natuurlijk wel doorheen kunnen lopen. Dus we beginnen met de Bond Juliana. We beginnen met Horst, met Ilse Bergs, bordjesdrager. Dat we Petra heel vol op in beeld hebben ook. Ja, ik had het al gezegd, oude verenigingen, 1479. Een vereniging inderdaad die met name heel veel vrouwen ook in het midden heeft. Er zijn 3 families die een beetje door de scepter zwaaien. En ja, met name dat het vrouwelijk geslacht gewoon in de meerderheid is. Dus dat is geweldig, ook richting de toekomst. Maaike van Helden als koning dit jaar geschoten. En natuurlijk zijn vriendin die Mosmet als koningin. Gevolgd door de hofdames en natuurlijk de manschappen. Ja, en de hofdames die hier bij de koningin lopen, die in feite de koningin begeleiden. Hè? Ja, dat is ook iets van de laatste jaren. Nieuwe functies binnen de schutterie. Ja, je ziet inderdaad steeds meer dat schutterijen zich steeds meer in gaan zetten om de vrouwen en de kinderen bij te krijgen. En daar is dit een voorbeeld van. De kop is eraf. Dus de Gijzers niet voorspellen wie er gaat winnen, Bernie. Ik zal dadelijk misschien nog een toegift geven. Ja? Oké. Dan nemen we de Nostradamus van Venrooy. Ja? We zullen zien. Het orakel van Landweert zit even mee. Als we kijken naar de winnaars van 2009, de organisatie van 2010, Grubbevors. Met Jorni Nooijen voorop. Ja, Sint-Jan Grubbevors, Spontineaan argumenteert. Lopen de nieuwe exercitie ongewapend. Met de marktensers. Het koningspaar John en Karen Albos. Dit jaar al 2 keer de eerste prijs mochten weghalen op de bondschuttersfeesten. Het ziet er prachtig uit. Gevolgd door de manschappen. En we zien inderdaad ook voorzitter Peter Relau. En commandant Hans Hermans, dan inmiddels de commandoschef. Van hoofdfront. Hè? Dit zijn de mannen van Grubbevors. Ja, deze 3 heren nou in beeld, dat zijn de organisatoren van het Europees Kunstenschiet in 2021 in Deinze. En die zijn altijd aanwezig om te kijken hoe het eventueel in Deinze op deze manier ook vorm kan krijgen. Ja, dat Europees schutterstreffen hebben we afgelopen zomer gehad in Neer. En daar heeft een mens uit Linnen zich tot Europees koning geschoten. Dat is een prachtig resultaat. We blijven nog even in de bond van Juliana bij Noord-Limburg. Dit zijn ook oud-OLS-winnaars. Ja, de schutterij Sint Antonius en Petersbalo. Dit jaar nog niet helemaal in de vorm die ze nodig hebben om naar Limburg te winnen. Maar wellicht de kans hebben om volgende week zaterdag terug te komen. Fine Konings met het bordje. En dan hebben we de standaard samenstelling. Hè? Eerst het muziekkorps met dan weer de tambourmetre. De marketensters als een vereniging die heet. En Bolder heet er 3. De vaandeldrager Richard Konings. En de koningspaar inderdaad, Ruud Kuipers met zijn vriendin die hier inmiddels voorop lopen. Ja, dat is Connie Vervoort. En waar zien we aan of het nou oude exercitie is of nieuwe exercitie? Nou, oude exercitie zien we aan de draagwijze van het geweer. Bij oude exercitie hangt het geweer om de schouder in. En bij nieuwe exercitie gewapend wordt het geweer op de schouder gedragen. Dus dat is het verschil. Verenigingen die zonder wapen lopen, is nieuwe exercitie ongewapend. We gaan naar Sint-Lambertus neer Ritter. Daar hebben de meeste OLS-organisaties in het dorp. Maar ook al in lang geleden dat dit georganiseerd. 6 keer was het OLS in Neerritter. Want we luisteren naar het muziekkorps van Sint-Lambertus. Mark Abe met het vaandel. En Sanne van de Ende met Jasper van Deuren, koningspaar uit Neerritter.
En over een paar jaar bestond ze 400 jaar. In 2027. En nog neer gaan we naar Sint-Jozefsgilde uit Lommel van de Lommelse Schuttersgilde. De jongste tak van de Oude Schuttersfederatie. En natuurlijk het glaasje water er even bij. Kevin van de Boer van deze Belgische schutterie. Ja, Lommel moeten we zoeken in de Belgische camp, hè? Ja, klopt inderdaad. Ze zien met 3 verenigingen vertegenwoordigd. Lommel is een stad, 34.000 inwoners toch nog. Het is het land van de teuten. Soms ook van de oude teuten. Komen de douchebouws ook vandaan. Kurt Geerts met het vaandel. En ze hebben dan een koning zonder koningin, hè? Ja, ook dat kan inderdaad. Dan hebben we hier triomfantelijk voorbij zien marcheren. Nou ja, triomfantelijk. Ze kijken allemaal heel streng. En dat moet, hè? Dat is het spel. Ja, op het moment dat inderdaad de burgemeester is, moet ze heel even knikken naar de autoriteiten, zoals ze dat dan noemen. Ten teken van de waardigheid die daarbij gepaard gaat. En we blijven in België en we gaan naar de oud-OLS-winnaars, vaker gewonnen. De Sint-Elisabeth Stokkum. En als we dan iemand moeten noemen die volgende week waarschijnlijk zeker op het podium terug zal keren, noemen we het Sint-Elisabeth Stokkum. Vorig jaar 8e in Raam, in Ophoven bij het Scheten. Ja, hier moeten we altijd op tellen, hè, deze mensen. Eigenlijk een echte sportclub. Of vindt het vervelend dat ik dit zeg? Nee, op schietgebied is het gewoon echt een autoriteit. De goede zweetjes die natuurlijk met schieten. En ik ga het vorig jaar ook wat hoger verwaagd. Maar ik mocht het niet zo zien, dus ik zeg wel inderdaad top 10 zit erin. Waar we mensen Mark Tenders met zien. En ook iemand in de rolstoel natuurlijk, heel belangrijk. Want de Schutterse Gildewezen is voor iedereen. Iedereen telt met. En dat geldt ook zeker hier in de rolstoel. Gewoon de optocht metlopen, dat huurt erbij. Lisette Vullings is de koningin. Maar we hebben eerst het keizerspaar natuurlijk. En dat is sinds kort het nieuwe keizerspaar Hubert Schepers en Anna Plessers. En daarachteraan Christy van de Beek. Lisette Vullings. Dat is ook mooi als ze die schutterie met een keizerkens uitrusten. Dat betekent dat deze persoon 3 jaar achter elkaar de vogel heeft afgeschoten. In principe is dat inderdaad de regels. In sommige schutterijen hanteren andere regels. Maar de groep is gewoon inderdaad 3 keer op rij is keizer. Dus een schutterie met wachtlijsten. Ook prachtig. We gaan over naar de prachtige schutterij Sint-Sebastiaan, Grote Brogel van de Schuttersbond Maas en Kempen. Prachtig gekleed. Dit is dus duidelijk een gilde uniform. Waarmee ik wil zeggen dat schutterieën en gildes kunnen natuurlijk eigen uniformen kiezen. Maar altijd gebaseerd op de historie. Hè? Het is niet zomaar wat. Nee, altijd gebaseerd op de historie inderdaad. Sabine en Jos Luits. Die lopen te midden van de manschappen. En dat zien spiezendragers. En je ziet inderdaad toch de zweetdruppels komen. Terwijl we middels Sint Martinus uit Holtum langskomt van de Schuttersbond Bornecht. En we kijken naar de paradepas van de tambourmeteren. Ook die wordt hier gejureerd, hè? Op dit stuk, toch? Ja, dit is inderdaad, de tambourmeo's worden hier gejureerd. En daar zien straks ook aparte prijzen voor in de diverse klasses. Een koningspaar met Cliff Smeets en Joyce Ariaans. Dat is zijn nichtje. Dat heb ik gehuurd. Dat klopt. Even laatste ademmissie gegeven, zag ik. Ja, we zitten niet aan de kant van de commando's. We zitten aan de andere kant van de stroot. Maar dan nog krijgen we het een en ander met. Schinnen. Sebastiaan Schinnen, een schutterij die ontzettend goed haar best doet. Om zijn eigen weer helemaal op te richten. Ze zijn goed bezig. En wie zit het met die bordjes die we zien? Want ja, de ene is vrij eenvoudig. Nou, dit is gewoon kunst. Hè? Ja, dit is echt een kunstwerk inderdaad. In de norm is dat beschreven tot het een duidelijk naambordje moet zien. Met de patroonheilige. Het zicht van de borstdrager moet eigenlijk wel vrij zien. Je moet kunnen zien waar ze heen loopt. Maar ook daar weer zien we aparte wedstrijdnormen voor. En natuurlijk ook het koningspaar hier in jacket. Even knikkend naar de autoriteiten door de koningin. En natuurlijk de hofdames waar we het net over hadden. Een nieuwe aanvulling binnen het Schutters en het Gildewezen.
Dit is nog schinnen, hè? Dit is nog schinnen. Ja. Leo de la Haye zien we hier met Sylvia Zwijpenning. En Leo heeft zich 2 keer achter elkaar tot koning geschoten. Dus het wordt spannend bij het volgende vogelschieten. Natuurlijk bijzonder in het jaar van Rembrandt is hier het nachtwachtgilde uit Bergen-ter-Blijt. Die, zoals jullie zien, compleet met de hond het nachtwacht uit zullen beelden. En ze marcheren nou voorbij de tribune. Jano Vrus met het prachtige bordje. En dan hebben we natuurlijk de tamboers die het ritme aangeven. En dan moet je echt kijken, een lopend schildering. De compagnie van kapitein Frans Banning-Kok en luitenant Willem van Ruitenburg maken zich gereed om uit te marcheren. Oftewel de nachtwacht van Rembrandt van Rijn. Met Kielef. Ja, het is een werkelijk schitterend plaatje voor een schutters en gildewezen. Ze werden gevraagd in binnen- en buitenland om te komen optreden. En ja, dus zeg het nou zelf. Kijk er nog. En ze stonden allemaal in het Rijksmuseum. Moet je allemaal naartoe moet met de kinderen. Of zonder kinderen. Ja, kijk eens. En dit jaar natuurlijk ook in het Limburg Schutterijmuseum hebben we een aparte Rembrandt tentoonstelling met alle replica's van Rembrandt. Die van Heel. Mitchell Koopmans. Werkje nummer 11. Joeksig getal voor Heel. Joop Wagner als thermometer en zijn korf uit het 4 voorop gaat. Ook in het midden de penningmeester van de Limburgse Schutfederatie, Peter Berbe. Ja, let op de centen. Daar let als het goed is op de centen en nu let hij op Heel. Als het goed is stapt hij daar bij de manschappen erbij. Paul Derksen, Vaandel. Har Sneakers is koning. Sandra Koenen in het prachtig kleed. Ja, dus elk jaar zien we dan ook weer andere kledij terugkomen voor de koninginnen. Dit jaar is rood weer helemaal in. We zullen dat gedurende de optocht ook te zien krijgen. Het moet natuurlijk een beetje kloppen met de rest van de kleuren van de vereniging. Het moet in harmonie zijn, inderdaad, volgens de normen. En daar zien we inderdaad Peter Berbe net snel even voorbij komen. En we gaan naar Zuid-Limburg, oftewel naar Sint-Sebastianus uit IJs. Ik zie gewoon Gen Zuid-Limburgse federatiefeest organiseren volgend jaar. Dat zien ze jammer genoeg niet zitten. Dat zou een tekort opleveren in de begroting. En de leden hebben in meerderheid gestemd en gezegd, het ZLF 2020 kan er meedoen. Dat is een pittige keuze, maar begrijpelijk. 2017 hebben we nog 400 jaar bestaan gevierd. In het midden ook de Vaandrig en terwijl federatiebestuurslid Luc Wolters en het koningspaar met Frans Krijnen en Marianne Krijnen-Dukers die hier natuurlijk voorbij de eretribune marcheren. Ja, en Marianne heeft iets met oranje uitgekozen wat weer prachtig uitkomt met de uniformen die erachteraan komen en ervoor lopen. Je ziet hoeveel zilver zo'n koning om het hangen. Het is van onder tot boven gepoetst. Geef altijd iedereen bij L1 het advies, raak nooit het zilver aan. Toch Bernie? Nee, zilver is in principe verboden, zowel voor de juryleden. Die mogen er naar kijken, maar niet aanraken, zoals ze dat kennen. Een grote vereniging, die van Belvend. Sint-Urbanus. Ja, nog immer een broederschap, dus dat betekent dat de koningin als enigste lid is. En daarnaast zijn het allemaal mannen. Noah Greefkes met het bord. Dan een grote club Vendeliers, nog niet zo lang hè? Nee, die bestond ongeveer een jaar of 5 onder leiding van Joost Gerst en hier vuur oploopt. Het eigenlijk het vendelen binnen Belveld op een hoger niveau gebracht. En heel alleen maar goed. En Joost is ook een die zich diepgrond interesseert voor het schutterswezen. De echte wedstrijden voor het vendelen vinden plaats op de wei, neem je aan? Ja, klopt. Straks op de wei. Er werden ook gejureerd de beste vendelkorps in optocht. Is ook een onderdeel. Dus, en dadelijk op het trein natuurlijk de echte wedstrijden.
muziekkorps. Hans van de Bonga met het vaandel en Etienne Melis, Keuning, Truus Peters de Nijve. En ook dit is dan, begreep ik het goed, gilde-exercitie. Dit is het gilde-exercitie. Ze komen uit de Bond Juliana. En er zijn er 6 en hun inderdaad Belfen is een van de mooie verenigingen in de historische gilde-kedij. Terwijl Truus de glimlach niet van een gezicht afkrijgt. Ja, de koningin meug tegen glimlach toe, hè? Ja, zeker inderdaad. Koningin is het paradeplaatje. En dan gaan we over naar Sint Margaretha Uitervoort. Nu de Schuttersbond, Eendracht met Macht uit Weert. Mieke van Enkevoort met bordje nummer 14. En gezeten 1499, waarvan zien de bewijzen. En Uitervoort kiest eigenlijk voor een soort tropisch uniform, hè? De tropenhelm. De tropenhelm inderdaad, een witte kopperriem. Een repressieve vereniging altijd te kennen is. Het koningspaar Frank van de Heuvel en Dolores Hurkmans. En zoals de naam al zet, en kijk naar haar, het is toch wacht een pletje. Frank is voor de derde keer koning, niet achter elkaar, dan zullen keizer zien. Het uniform is afgeleid van Koninklijk Nederlands Indisch Leger, oftewel de KNIL. Zo hebben schutterijen keuzes om de uit te zijn die ze willen, als het historisch maar klopt. Een van de kleinste, ja, moet ik zeggen, gemeenschappen van de provincie Nederland-Limburg. Illikhoven-Visserweert, het zijn 2 straten. En Sint-Gregorius is de schutterie. Een bijzondere bordjesdrager, 6 jaar, Rafparre, die er langs de thermometer loopt. Het is toch geweldig om dat te zien, dat de jeugd gewoon in de toekomst zet. Maar ze tellen niet mee in de beoordeling, hè? Ze doen de jonge kinderen niet meetellen in de punten. Nee, bovendien de bordjesdrager was niet gekleed, dus vandaar inderdaad kunnen we niet veel beoordelingen in aanmerking. Inmiddels zien we hier Ron Meeuwissen en Kim Meeuwissen als koningspaar van Sint-Gregorius, Illikhoven-Vissersweert. Ik geloof ook dat bloemenboeketjes, dat kun je geen plastic zien. Hè? Nee, dat moet echt zien. En Biedermeierse is dat gebied weer verboden. Ook daar zien we een handen voor ze zich keurig gaan houden. En dan moeten de dames technieken vinden om totdat ze heen zien dat boeketje bloemen verstralen. Hè? Ja, inderdaad. De ijsblokken zijn handig. We gaan over naar Sint Martinus uit Tegelen. Een van de 2 schutterijen. Helaas kan Sint Antonius vandaag niet geweest zien. Vuur op bordjesdrager Jordan Elbers. Nanette Raamakers als thermometer. Wim Anbaum heeft de vogel afgeschoten, die heeft ook in de hand. Prachtig edelsmeed kunstwerk. Thea Bastel loopt natuurlijk als kundigin naar langs. Die ook straat inderdaad. En ik denk dat het publiek langs de kant ontzettend goed bezig is. Want je ziet hier inderdaad gewoon de lach erop komen bij de kundiginnen. En ook de koning in dit geval. We gaan over naar Sint Martinus, Houtem, Sint-Gerlach. In Zuid-Limburg. Raoul Bakkes is de tambometer. Gevolgd door de marketenser. En dan ziet ik weer de jeugdling rechts erbij komen. Annelies Akkermans met vaandel. En chef Pluimen heet de koning. Houtem Sint-Gerlach inderdaad. Een vereniging die ontzettend hard aan de toekomst aan het werken is. En ik weet zeker, kijk die kledij die ze kennen, ze komen er bovenop. Nou, we zoeken ze ook aan Alois dat het warm is. Het kan wel of misschien een fijne temperatuur zien. Maar goed, loop maar eens het rondje en de uniformen. Sint-Anna-Merum, een vereniging die de afgelopen jaren flink gegroeid is uit de Midden-Limburgse Schuttersbond. Het koningspaar in jacket, zoals ze dat kennen. Het
geheel onder leiding van commandant en voorzitter Huub Fontijn. Ja, er is dus bericht dat Els Paulussen koning is. Alle verenigingen hebben zelf informatie ingediend. Allemaal bij Bernie in de brievenbus gedouwd. De ganse voordeur geblokkeerd. Wekenlang. Dat is wel een heerlijk om. Nog takskollen. Met het bordje. De bielemannen. Als je denkt wat een netbaard, maar dat huurt er natuurlijk allemaal op. Zo huurt de bieleman de route zien. Ja, en de bieleman mag namelijk niet herkenbaar zien. Vandaar dat ze een netbaard moeten dragen. Op het moment dat je geen echte baard hebt, komt in principe niet voor beoordeling in aanmerking. Of laat ik zeggen, kredietminpunten. Want je moet gewoon onherkenbaar blijven. En er zit een historisch verhaal achter? Er zit een heel historisch verhaal achter inderdaad. Er zit de tijd nog geen keer over. Maar we kijken al eens even naar het koningspaar met Fleur Pluime en Michel Wijnands. Een prachtige jurk. En binnenkort feest. 460 jaar. Op Kalderborn hebben die van Sint-Sebastianus op eind september jubileumfeest. Kaulil. We gaan terug naar België. Schultsbond, Mazenkempen, Vuur op de Bosjedrager, Oud-Plessers, de Vendeliers. Twee keer winnaar van een Oud-Limburgs Schuttersfeest. Door 1961 nog wel wat discussies over geweest. Ja, klopt. 1961 was een zeer cruciaal jaar inderdaad. Ja, de federatie heeft eigenlijk beslist om de hoogst eindigende Belgische schutterij het OLS te laten organiseren. Ja, en ze doen inderdaad, mocht Kaulil dit organiseren. Maar ze hebben het op eigen kracht destijds gewonnen. Is de koning Chris Kerkhofs ook buksenmeester. Je ziet het vogel in de hand. Begeleid door de spiezendragers van Kaulil. Maar ja goed, het schutterswezen en discussie, dat is één hè? Nee, ja. Huurt af dat ben je inderdaad... Skumse nergens. Op het moment dat je geen discussie hebt, betekent dat alles perfect is. En natuurlijk, discussie huurt overal bij, ook binnen het schutters en gildewezen. Sint Agatha uit Halen. Vuur op, Bosjedrager, Tijn in de Rees. Danny Hendricks, dat is stapmeter, muziekkorps voor het. En dat moet ook in balans. Niet te goed muziekkorps ten opzichte van het gezelschap dat er achteraan komt. Nee, klopt inderdaad. Verhouding muziekkorps ten opzichte van manschappen moet in evenwicht zijn, zoals we dat noemen. Dat kunnen we weer aanmerken voor het mooiste geheel om dat te beoordelen. Terwijl met de vlag een beetje zwaaien, huurt erbij. Maak op het rood met het vaandel, dat neig richting het zestal van Zevenum. En Ingrid Beurskes heeft de vogel in de hand. Dus zit raak geschoten. Marcel Waaien mag het verenigingszilver dragen. Dat is een afspraak die hier binnen de Sint Agatha is gemaakt. Ja, de vereniging zelf autonoom dat beslissen. En die vrijheid in elke vereniging. We gaan naar Sint Martinus Vaasrade. En ik verwacht dat we heel even stil zien om te luisteren naar de geweldige muziek van deze drumband. Klaroenkorps onder leiding van Mark Verkissen, Mark Tensters, Edwin Stoot met het vaandel. En Arie en Marleen van Prooijen. En inderdaad, de hand op de arm leggen is ook iets van de laatste jaren. Vroeger was het arm in arm. En tegenwoordig inderdaad is het hand opleggen, is charmanter. We gaan naar Sint Dionysius opboeteren.
En die hebben nogal wat prijzen vorig jaar bij ingesleept door een oproep. Hè? Ja, Opboeter is een van de vele geweldige schutterijen die we kennen in België. Op schietgebied ook een autoriteit. We schieten geweldig goed. Natuurlijk zeg ik altijd, nummer 2 is ook mooi. Maar ook Sint-Dionysius Opboeter, een vereniging die denk ik zeker volgende week zaterdag terug gaat keren. Een geweldige standaardruiter voorop. Die vorig jaar eerst is geworden. Ja, klopt. Fleur Jacobs, voorop met het bordje. Die natuurlijk ook even een mug glimlachen. Marijke Moors als stammelmeter. Hilde Thiele en Dominique Jacobs, het koningspaar van Opboeteren. En ook deze schutterij is ontzettend bezig met de jeugd, om de jeugd te enthousiasmeren en erbij te houden. Oud-winnaars ook van het OLS. Boeteren in de buurt van Mazeik. Dan zie ik gewoon richting Schutterswijk voor de rest van de wedstrijden en straks het schieten. Broek-Sittard. Broek-Sittard, de Schuttersbond Borrenecht. Een van de 2 schutterijen in grijze kledij. Dan kunnen we al wat hebben. Ik een afwisseling met het groen en het wit. Een mooie uitstraling zeker op inderdaad. Straks hebben we ook Mechelen zien, maar deze schutterij met Vic Willems als tambelmeter al jaren voorop. En een koningspaar Piet Blokman samen met zijn Ega Henriette. Gevolgd natuurlijk door de manschappen. Sint-Michael Oolherten, een vereniging volop bezig met de jeugd. Ze doen ook mee aan het jeugdwindbuk schieten. Dat is iets nieuws, hè? Volgende week zaterdag. Ja, dat klopt. En inderdaad, die je nou in beeld ziet, Rian Thomassen, tammelmeter van Sint-Michael Ool. Ook voorzitter van de jeugdcommissie van de Oude-Limburgse Schutsfederatie. En inderdaad, volgende week zal ze ook gaan strijden voor de eerste keer om met jeugd te schieten. We kijken even naar het muziekkorps, de Marketensters. En ik heb de vaandeldrager Roy Vaassen en de koningspaar Lon en Twan Paulussen. En je ziet weer inderdaad de rode jurk terugkeren. Ja, dat zien geen goedkope kleedjes, hè Bernie? Nee, dat zien een aantal leveranciers in Limburg of in het buitenland. En natuurlijk, het is een eer om als koningin te mogen lopen. En ja, dat gaat gepaard ook met wat extra kosten voor het koningspaar erbij. Ja, ze lopen er niet alleen vandaag zo bij, het is een compleet seizoen. Hè? Ja, als ze de vogel afschuurt, dan hebben ze een lange zomer. Dan heb je taken inderdaad en heel veel schutterijen geven ook een bijdrage om mijn koningin ook te realiseren. Want het is toch het paradeplaatje van de eigen vereniging. We hebben inmiddels nog een andere schitterende vereniging gehad. Sint-Jacobus Hunsel. Ja, je ziet 13-15. Dan was het vast en zeker al een broederschap die een taak had rondom de parochie in Hunsel. Drager is Sanne Gielen, die uit voor de allereerste keer een bordje dragen. Ik zou zeggen eerste prijs, maar ik denk aan jury. Tambelmeter Teun Aanderomer. Goed drumkorps. De jeugd loopt mee met de marketensters. Daar komt het woord marketing vanaf. Het waren de dames die natuurlijk meetrokken met het leger. En natuurlijk het trotse koningspaar Marielle Gele en Bert Sars. Met een hele warme maar prachtige mantel. Je kunt ook zien aan de koningin dat ze geweldig haar best doet. De zweet staat op haar hoofd. Maar dat doet ze niet meer, zoals ze zeggen. Hè? Top. We luisteren naar Epe.
zie goed. Levi Vossen is de koning van Epe. Stralend. Mooie goed koningsloof op Chaco. Dat zijn natuurlijk dingen die niet ieder jaar opnieuw aangeschaft worden. Die gewoon van koning op koning. Ze kregen wel een eigen zilveren koningsplaat, toch? Ook dat is per vereniging weer verschillend. Heel veel verenigingen inderdaad hebben een eigen koningsplaat. Er zijn de schutterijen die zeggen als iemand vaak koning werd, doe het jaartal erbij zetten. Maar de meeste verenigingen kregen allemaal een zondere koningsplaat per koning. Ellie Kom, dat deed een Bels. Natuurlijk ook 2 keer al de winnaars van het Oude Limburgs Schuttersfeest. Prachtige vereniging ook. Het verenigingsvaandel. Het tamboerkorps. Wat vooraf werd gegaan door Marie-Claire Science. Patrick Bloemen met het vaandel. En Hanne Kelchtermans en Jan Hendricks. Ellie Kom. Ja, daar hebben we toch een mooie OLS gehad een paar jaar geleden. Schitterende OLS, ze schiet nog steeds heel sterk. Ook de uniformen zien er allemaal perfect uit. Ja, helaas missen we dan met nummer 29 Sint-Antonius Tegelen. Zoals het Tom al gezegd heeft, is hij getroffen door een sterfgeval van Henk de Winde. Ze hadden net nieuwe uniformen. Nou, die moet zijn frontje op maar op te zijn. Schitterende uniform inderdaad. Dus dat gebied. Condolering voor Sint-Antonius Tegelen. En heel veel sterkte. Die van Heet, ze kennen er wat van. Muzikaal gezien. Prachtige schelleboom. Met Henk Dinks en Daphne Goldstein. Ze worden het middelpunt van deze vereniging. Kom zo een keer aan. Met de steek. Sint-Leonardus, Spanning-Echel. De buurtgemeente natuurlijk, de Pelemaas. Stefanie Maassen met het beurtje. Met de heilige Leonardus. Zeg maar de Sinterklaas er weer op. Een vereniging die in ieder geval goed aan het schieten is dit jaar. Nou, de durft niks te voorspellen nog, hè? Nee, ik doe dadelijk. Ik laat hem nog voorbij komen. Zal daar. Het koningspaar Peter Linse en Nelly Linse-Hoebe die hier voorbij marcheert. Ja, dat is al een kunst op zich, hè, dat alles gelijk loopt. Ik heb afgelopen weken die van Schandelo Sint-Andreas zien oefenen. Ik hoop dat ze dadelijk onder de knie hebben. Sint-Sebastianus Herkenbos. Ja, wat moeten we ervan zeggen? Fenne Bos voorop met het bordje. En de laatste jaren stevast in de top 10 eindigend. Top natuurlijk vorig jaar een derde plaats. Gomen binnenkort een keer naar Herkenbos. Ik durf het te stellen, binnen nou 10 jaar gaan we er komen. Misschien dit jaar, we zullen volgende week zaterdag zien. Maar laten we in ieder geval vooral even luisteren. Het koningspaar met Jeroen de Zwart en Jetty de Zwart Biermans. Die ook natuurlijk straalt. Fantastisch kleed. Ja, derde waren ze vorig jaar Herkenbos. Maar goed, we moeten ook niet de druk erop leggen, want dan wordt het niks. Hè? Nee, absoluut niet. Alhoewel, als we kijken naar de damesvoetbal, hoeveel druk hebben die weten te Dat is waar. Nummer 33. Ja, winnaars van het Limburgs Dameschuttersfeest en dit jaar natuurlijk organisator. De schutterij, oftewel de jonge compagnie van Sint-Catharina uit Beek, zoals het officieel heet.
Dan hebben we het over Beek in Belgisch Limburg. De stad Maasbree. Is dit een kerkdorp van? Ook dit vind ik een mooie uniform. Hier is Kevin. Kevin Keen is de koning met de vogel in de hand. En een prinsesje ook in de gelederen. Dit is de einde défilé-streep waarbij de commandant zal zeggen dat het hoofd weer front mag. Waarbij dit gilde richting de Schuttersweg gaat. Ze moeten een bepaalde afstand ook houden, Bernie. In principe de afstand tussen de vereniging is 40 tot 50 meter. Maar vooral de afstanden binnen het korps zijn heel belangrijk. Maximaal 3 meter. En je ziet dat met name heel veel verenigingen nog wat moeite hebben om de afstand te bepalen. En ook daar wordt streng op gelet. Ook daar hebben we natuurlijk de jury voor die daar ontzettend goed op gaan letten. Terwijl we dan naar zuiden gaan, ofwel we gaan naar schutterij Sint-Jozef in Walbach. De Landgraaf. Matt Henschens is een momenten. Door zijn wedstrijden voor. Weer duidt dat als beste. Weer de beste discipline en houding. Een koningspaar met Peter Windmuller samen met Jolien. En we zien het rood inderdaad terugkomen. En dat past ook in het uniform van Walbach. Vanmorgen oren bij de kapper gezeten. Dat geldt voor al die dames. Je kunt je voorstellen, voordat de bus vertrekt hoe de deur op, wie veel energie er al in gestoken is. We gaan over naar Sint-Bertusberingen, Schutsbond Juliana, oftewel de gemeente Pelemaas. Een van de 9 schutterijen. En ze schieten goed de laatste jaar. Ze hebben feest dit weekend in het dorp, 5 keer Beringen. Er zijn meer plaatsen in Europa, Luxemburg, Zwitserland, België en Duitsland voor Beringen zien. En die komen allemaal naar Beringen dan, nog een hal van een busbedrijf en dan gewoon een soort spel zonder grenzen spelen met dik passier. Dat is dat met de collega Robert Jansen. De maakdansers, gevolgd door de Vaandrig, Mars Verrooy en natuurlijk een prachtig koningspaar met Herren van der Pas en Helen Steeks, die de jurk volledig zelf heeft gemaakt. Ja, het is toch gewoon een plekje om te mogen zien. En vooral als ze dat op zijn venroos is, dan is dat extra mooi. Geel busje bloemen en dat wordt dan weer bij het egret bovenop de mutsen van Beringen. Neel, blief Neel. Nog altijd. Sinterbanus Masniel, natuurlijk winnaars van het Oude Limburg Schuttersfeest. Prachtig korf voorop, waar we zeker even naar zullen luisteren. De Espritprijs, werd hij beoordeeld of nog op een andere plek tijdens het OLS? Nee, we hebben inderdaad de Espritprijs werd op een aantal onderdelen beoordeeld. Een van de onderdelen is ook de muziek in de optocht en ook de publieksprijs die dus hier loopt. We hebben hier het koningspaar inmiddels met Victor en Wendy Linsen. En bijzonder bij Masniel is dat hun niet schieten op de koningsvogel, maar dat werken weer op de blokjes. En dus een heel andere manier dan de meeste schutterijen. En daardoor werd het koningspaar bepaald. Ja, dit is de tuin van de familie Jeuken. Ja, de Schoutstroot in Zevenum die hebben een eigen tribune gebouwd. En onder die tribune zit een ijskas. Wel belangrijk ook. Prachtige vereniging ook. Met de bond van Sint Gerardus. Ja. De 2 heiligen van Geleen. Met de bielenmannen die puur symbolisch zien. We moeten de weg voorbereiden. Als er obstakels zien, zoals een omgevallen boom, dan moeten ze delen met de hakken. We maken tensters voor de verzorging. Vaandeldrager. Het koningspaar hier met Jos en Christel Wouters. Vader en dochter. Die natuurlijk hier op een geweldige manier probeert een papa te helpen. En we zoeken ook de keizer, Frans Pluimers, in deze vereniging.
Neem eens deze prachtige muts evenaren die van Glen. Dan gaan we over naar het Gilde Sint-Sebastiaan Sint-Huibrechtsliel. Een prachtige vereniging ook. Die op schietgebied afgelopen jaren volop actief is geweest. Ooit een keer tweede is geworden. Terug het vaandel en het knikje in het koningspaar van Zevenum kwam van het koningspaar Angelo Giele en Jozef Pax. Gevolgd door de 2 hofdames. Die zijn er inderdaad ook, ja. Zien er ook voor hofdames wedstrijden op het terrein? Ja, er zijn aparte wedstrijden voor hofdames, toetelasters, marketensters. Dus die werden straks door een deskundige jury weer beoordeeld. En inmiddels hier de volgende prachtige vereniging. Sint-Sebastianus Klimmen. Wielemannen. Zenemhorst niet, maar aan de brink terug het vaandel. Hier ook de doorboorde heilige op het vaandel te zien. Het is inmiddels het bordje wat hier werd aangekondigd. Maar dat is niet verkeurig. Dien Dols als thermometer. De vlaggendragers met het vaandel. Wat gedragen werd door Ron Leunissen. Het koningspaar in jacket met Egid Ronkos en Anneliese Martens. Dat is een beetje de oude stijl van de koning, hè, van vroeger. Ja, toch? Inderdaad. De koningin-jacket zoals we dat kennen. Maar ik heb wel eens oude beelden gezien, hebben die koning ook echt zo'n kroontje om. Ja. Zoals Stefan van Vende als enige nog heet. Hè? Ja, klopt inderdaad. Je ziet wel inderdaad op de chacot de koningslauwerkrans. Maar deze heeft gewoon de hoge hoed. Ja, daar kunnen we vereniging aanlopen, hè, als klimmen kunnen. Nieuwe uniformen. En ze hebben vanmorgen de Bronk al gelopen in klimmen. Dus ze hebben al wat kilometers erop zitten. Ja, we gaan over naar de nieuwste schutterij binnen de Oude Limburgse Schuttersfederatie. Oftewel de schutterij Sint-Andreasvelde Schandelo. Hier zijn klommen, tambourmetre. Met muziekkorps geholpen door de fanfarevelden. Sophie Krommentuin met het bordje. In rustige gewoon in 1928. Ja, het is werkelijk uniek dat dit gaat plaatsvinden, dat Schandelo gewoon erbij is. Inmiddels kennen ze ook 43 leden, waarvan er 13 in uniform als het goed is zullen meelopen. En in Liekert wat meer te zien. Ze zien geholpen qua uniform door Azenrooy. En Jan Kramers samen met Riet, koningspaar, oud kastelein voor de kenners en velden van de Visgraaf. En Café de Pomp, bestaat ook al niet meer. Het unieke moment voor Sint-Andreas Schandelo, noem ik het maar eventjes. Ik weet dat ze uit velden komt, maar... Het is inderdaad bijzonder. Op de oude plek van de woonhuis van Ger Koopmans stond vroeger het schuttersgebouw. Ja, dat klopt. Op de Maashof. We zien verslagen van dat er vroeger op de vogel wordt geschoten. We gaan eens kijken wie ze het kon doen. Hè. Ik durf ze niet te noemen als winnaar. Hè. Ik durf ze niet te tippen. Nee, nog niet. We gaan over naar Sint-Georgs uit Simpelveld. Uit de Zuid-Limburgse Schuttersbond. Max Hoebe met het bordje. Bieleman. Of Jo of Koos, een van de twee. En ook dat ziet er weer fantastisch uit. En Jo Rademacher en Tini Windhagen als koningspaar. En ook dit geval weer in jacket
Ze kijken even naar de camera in plaats van naar de genodigden. Dat is toegestaan, want natuurlijk, we moeten klagen naar onze kijkers. Gevolgd door de manschappen. Hun lopen de oude exercitie, want je kunt inderdaad zien, de geweren hangen om de schouder heen. En dat betekent dat ze beoordeeld worden in de oude exercitie. En we gaan over naar Sint-Catharina uit Stramprooi. En bijzonder om te melden is inderdaad de bordjesdrager die voorop loopt. Is eigenlijk de bordjesdrager van Sint-Sebastianus Zevenum, Demi Roodbeen. Maar in dit geval werd er gevraagd, Demi, wil jij met Stramprooi meelopen? Dit is de kleindochter van Henk Verens en je ziet nou de schutters van Serenok. Geweldig trots dat Demi voorop loopt bij Stramprooi. Viervoudige OLS-winnaar. Met Jacques in de Kleef. Keizerspaar. Carla Aangevaren, Mathieu Meulen. Koningspaar, Jos Raamakers en Elke. En de manschappen. Ze hebben dit jaar inderdaad gekozen om af te stappen van de fluiten. En ze zien over gewoon naar het Groenkorps, wat natuurlijk ook schitterend is. En dan gaan we over naar Sint Antonius uit Altweerterheide. Een kleine vereniging, maar zeer grote daden. Voorop loopt dan ook de bosjesdrager Jedin Wevers. Al jarenlang tenor de tamboermajoor, de tamboermeter Wendy Lamrex. Vaderdrager Martin in de Kleef. De keizer voorop. En gevolgd door Matt van Gimmel als koning van Altweerterheide. Dan komt er ook wat, hè. Sint-Martijn is ongelooflijk. We zien we altijd inderdaad stil hier bij het koningspaar Peter Boers en Demi Kuipers. Ze stralen, maar ja, met zo'n geweldig koos voorop kunnen ook alleen maar stralen. De voor Maria en Jan Simon als keizerspaar ook al jarenlang natuurlijk mee in het lopen. Het komt echt een machine dan voorbij, alleen muzikaal al geweldig. En dan komt de tweede muzikale vereniging eraan. En die zullen we daar zeker even stilzien op het moment dat ze er even bij komen. Oftewel de schutterij Sint Salvius in Limbricht. Ze wonnen ooit al de Espritprijs, volgens mij 2 jaar geleden. En dadelijk zullen we ook het huren kregen waarom we dan terecht gewonnen hebben. Dus ook op Jan de Diederen, de bordjesdrager. En we luisteren even naar de schitterende klanken van Limbricht onder leiding van tamboermaître Rudy Hendricks. Met die zwarte veren op de zwarte hutjes. Bart en Nicole Wolters. En hier is de streep van het einde défilé. Commandantie commando geven. Hoofdfront, u wilde het op de achtergrond. Commando werd geklonken en dan gaan we over
als het goed is, naar België. Oftewel de organisatoren van het Oud-Limburg Schutsfeest 2018. De schutterij Sint-Servatius uit Raam. We hebben net gehoord dat er een fonds is opgericht. Waarbij dat wat over is gebleven van het OLS van vorig jaar. Mee en door verdeeld wordt bij evenementen en verenigingen die wat steun kunnen gebruiken. Slim idee. Ja, geweldig om inderdaad zo de gemeenschap erbij te betrekken, ook voor de komende jaren. Ze zien ook qua aantal leden mogen groeien. En dat betekent ook inderdaad een Oud-Limburg Schutsfeest maakt wat los. Zoals Jo Broek al zei, een OLS moet je eens in je leven meemaken als organisator. Nee, dat gaat niet, want over zien we met te veel. Ja, dat kan helaas niet, inderdaad. René Vonks heeft zich tot Keuning geschoten en José Baggers is in het prachtig kleid erbij. Ja, de hoeft niet heel goed te zien om met de OLS te winnen. Hè? Nee, dat ziet inderdaad een Raam, dat ziet aan Sint-Sebastianus Zevenum. Kleine verenigingen zijn tot grote daden in staat. En dat is ook heel belangrijk. Een rustmomentje, want inmiddels zien we in Amara aangekomen bij de broederschap van de Busschutter-Neer. Natuurlijk voorop ook met de standaardruiter. Pieter Seijbe is dat, op Goukje. Dat klinkt Fries, maar dat is ook zo. Dat is een Fries. Dit was eigenlijk een broederschap en die hebben vanaf vorig jaar dames toegelaten tot de schutterij. Dus we zien inmiddels ook als het goed is de eerste 9 damesleden die binnenkoers lopen. En dat is natuurlijk de toekomst. Want schutters in het gildewezen is voor iedereen, zowel voor mannen als vrouwen. Ja, natuurlijk is het veel leuker om naar een schuttersfeest te gaan met het ganse gezin. Het is wel wat duurder. Ja, hij wil dan bonnen. Maar Pieter inderdaad hier ja. laveert over de straat. Het Goukje is prachtig. Je hebt het goed onder controle. Ook hier zien we regels voor. Het dorp Neer had vroeger wel 5 schutterijen, hè? Ja, inderdaad. Vroeger 5 schutterijen, er zijn nog 2 over. Sint-Sebastianus en de Busschutter. Sebastianus Neer natuurlijk in 2009 het Oud-Limburg Schutsfeest georganiseerd. En de Busschutter Neer zullen heel graag dit evenaren. Maar zonder dat hebben we ook respect voor. Hè? Heel veel respect inderdaad. Peert wat schichtig natuurlijk door het applaus. En kijk eens wat hij aankomt. Mark Vossen is de bordjesdrager hier rechtsonder. Nou, in dit geval een kleine correctie, Tom. Oh ja, ik vergis me. Ja. Ja. Mark Vossen heet Torenboef uit Korf Zuid. De langste man ervan, maar in ieder geval als thermometer zal Mark Vossen hier dadelijk voorbij komen. Ja, Mark was vroeger bordjesdrager. Poeh, daar red ik nog wel aan. Je ziet de bollen aan de onderkant van de vaandels. Dat is voor tegenwicht. Ja, Geert ziet inderdaad dat de moeilijk met het. De wind toch metspeelt. Daar krijg je spieren van. We luisteren even naar de Bussenschutter uit Neer. Hij is Mark, ja. Dat is een lang, ja. Het is prachtig, de korps. Met natuurlijk de Helge Martinez in het midden. De vaandeldrager Ed Verstegen in de functie. Het overgenomen van zijn vader. En hier zien we nog eens natuurlijk de Helge Sint Martinez. En hier hebben we Edje Verstegen. En natuurlijk het schitterende koningspaar. Dit jaar Westerlandzaat met zijn nichtje. En inderdaad, de jurk is speciaal gemaakt. En het is zeker mooi om hun hier als koningspaar van de Busschutter-Neer voorbij te zien marcheren. We gaan naar de stad Wiert. Ook deze club is weggelopen uit een middeleeuws schilderie, laten we zeggen van Frans Hals.
Inderdaad, het gilde van de Wiert als stadschutte Sint-Catharina. En er werden natuurlijk vandaag heel veel filmpjes gemaakt. Om hier weer een prachtige standaardruiter voorop te zien gaan. Parsifal met deze Hinks. En Wienand Ophei. Als ik me goed heb geïnformeerd, is de standaardruiter van de Wierter Stadsschutte Sint-Catharina 1480. Je merkt het marstempo van gildes en marstempo van schutterijen echt iets anders in elkaar. Dit is ook echt een gilde. Iets langzamer marstempo als de militaire schutterijen. Vandaar dat af en toe een klein oponthoud staat binnen de schutterijen binnen een optocht. Bert Mensing als koning. En we zien daar de schutterij Sint-Monulfus en Gundulfus uit Maasmechelen aankomen. Op schietgebied natuurlijk een autoriteit. We hebben al het OLS vaker gewonnen. Ja, dit is een schutterie die heeft ook in het bezit een paar reuzen. Ik zie niet zoveel schutterieën die ook reuzengilden zien. Dus het Akkermansgilde in Venlo. Ook Maasmechelen heeft zijn eigen reuzen. Mark Franke als thermometer, oftewel de vaste achteropschut van Maasmechelen. Hier zien we een filmbeeld. Jarenlang federatiebestuurslid en sinds dit jaar erelid van de federatie. En we zien door het koningspaar, maar er zijn koningin, vrouwelijke koning mag ik het officieel zeggen, ja, Anja Franke. Tuurlijk heeft Anja raak geschoten. En Mario leeft er langs. Ja, de ganse familie Franke hebben we voorbij zien komen. We gaan over naar de hei, oftewel de schutterij Sint-Antonius Stramprooi. Een van de twee schutterijen uit Stramprooi. Ook winnaars van het Oud-Limburg Schuttersfeest. In 2012 wonnen ze een Elkom, dus in 2013 mochten ze dit organiseren. We zien daar voorop de bordjesdrager Bram Hogerheide. En daar de thermometer Michel Bongers. Gevolgd natuurlijk door het muziekkoros van de hei. Hier zien we de jeugd weer terugkomen. Dries Tine Vaandrig en een koningspaar Maurice Veller samen met Claudia. Ja, en ook deze Stramprooise vereniging heeft het OLS gewonnen. In een eindstrijd met die andere van Stramprooi. Dat was bizar. De twee verenigingen van Stramprooi die overbleven in de finale. Weer een winnaar van het OLS recent. Die van Grevenberg. Bordjesdrager Emma Breurs voorop. De Bielmannen. Gevolgd door een prachtig muziekkorps, de Marketensers, de Vlaggedragers en het Vaandrig. Dan moet ik heel even de naam schuldig blijven. Jos Knops als keizerspaar. Ja, voor de eerste keer hè? Ja,
En inderdaad Marcel Stevens die hier voorbij marcheert als koning. Verpand dit jaar inderdaad dat er binnen de Schuttersbond Born echt 3 nieuwe keizers zien gekomen. Die we vandaag allemaal hier aan ons langs zullen zien trekken. Dan gaan we naar Sint-Martinus-Linnen en we zien dadelijk onze Europese schutterskoning die als het goed is ook in ons midden aanwezig is. Ja, let bij mij. Ik zal even kijken. Leonice, dat is de man die we verwachten. Wie die van Lin. Zo te zien, maar eerst krijgen we thermometer Fred van Hal. Natuurlijk met de snor, bekend, vuur op. Ik vind ook eigenlijk dat ze een snor moest hebben als thermometer. Het heeft een bepaalde uitstraling inderdaad. En Fred kennen het extra laten staan. Hij zwet, hij puft. Vooral met de snor is dat een geweldig zicht. Dat was het einde défilé. En inderdaad, zometeen zullen wij eerst het keizerspaar zien. Marjan en Ben van Vloot erop. Dan Annette en Frans Smits en hij is er. Daar hebben we Leo en Hermanice, Europees schutterskoning 2018-2021. Ja, en dat is ze tot en met 2021. Ja, ja tot 2021, tot het Europees koningsschiet in Deinze, zal hij Europees koning zien en ons vertegenwoordigen in Europa. En we moeten echt de komende jaren gans Europa doortrekken. Ja, hij is op veel plaatsen geweest inderdaad, maar we trekken op dat gebied door heel Europa. En daar is Leo en Irma zien dan onze karttrekkers en hoofdrolspelers. Prachtig. Sint Rochus, dat is een pestheilige. Dat is de vereniging Hoed Stevens Wiert. En hier zie je inderdaad in plaats van de marketensters hebben we de zoetelaarsers die in het midden aanwezig zijn. Prachtig gekleed. En zo'n uniform huurt ook natuurlijk bij de oude vestingstad Stevens Wiert. Ze gaan in 2021 in de veldslag spelen met 600 deelnemers, oftewel reenactors. We hebben Rudy en Paul Oudekerke gezien als koningspaar. Kijk eens, weggelopen uit de 80-jarige oorlog. Sint Rochus, Stevens Wiert. Truc in de Schoutstroot in Zevenum. Waar we natuurlijk de standaardruiter van Sint Lambertus Helden voorbij zien trekken. Petra Geres, die ook voorop ging bij de optocht. Jorn Theeuwen met het bordje. Petra nog een keer. Van de Lierste achteraan. Ja, 9e vorig jaar. Dat is toch een club die altijd met uit in de eindstrijd van het scheten. Bernie van Dierop is mijn co-commentator. OLS-secretaris. Ook zien we inderdaad hier ook de jeugd van Helden. Hier in de Marketenster. Maar natuurlijk het eerste optreden wat ze vandaag in ons midden hebben. Fred samen met zijn koningin Marieke. Fredje Lemme met Marieke. Vergezeld door een prachtig prinsesje. Moe gestreden zo te zien al. Nou, dat is er bijna. Hier zien we Fred triomfantelijk lachen. En Marieke natuurlijk. Een beetje laat van de zon zo te zien. Op de achtergrond zien we Massa Maassen als commandant. Ivo Held. Heb je het goed, hè? Thermometer van Sint Willy Broders Obbig. Vorig jaar veerde bij het scheten. En ja. zij hebben eigenlijk de beste schutter van dit jaar in haar midden. Een prachtig koningspaar. Harald Heines met Jamila Heines. Jamila is zijn dochter. En inderdaad de beste schutter Peter de Bruin van de Oude Limburg Schuttersfederatie. 2 goede schutters. Ze hebben al nog rol. Conjour. Hij is veerde geworden bij het individueel scheten. En Peter de Bruin is de eerste geworden. Hij schoot gewoon 451 keer achter elkaar raak. Waarbij die anderen allemaal misden. Ja, zeker voor Roel was het heel knap. Maar inmiddels gaan we weer over naar de schutterij van Sint Martinus Marbree. Oftewel weer de buurtgemeente, de gemeente Pillemaas. Maar die zien met de fiets.
Kalderscheurs hier, muzikant, maar vooral het kunstpaar belangrijk. Peter Verlier samen met Rianne van Lier, Vaassen. Nou, Rihanna heb ik staan. Dus kisten ze van Rianne op die knungels. Ik zie ze binnenkort, dus ik ben benieuwd. De Groene van Meijel, oftewel Sint Willibrodus. Ook zo'n geoliede machine. Als die aan zich voorbij trekt. Hier zie je de jeugd natuurlijk ook weer terugkomen. Paul Verhaag met Daphne Delvaux. Een prachtig jong koningspaar. Peerlijk werd inderdaad tot schutters en schilderwezen nog steeds springlevend is. En zeker ook een toekomst zet. Een prachtige manschappen. Een stramme paradepas die ze kennen. De Groene, we kregen die andere nog. Hè? Straks komt inderdaad de blauwe, oftewel Sint-Nicolaas. Maar eerst gaan we over naar Sint-Sebastianus, Pekholzheide. En die kregen de steun van fluit- en tamboerkorps Odeon ter Winselen. Ja, het is en natuurlijk leden van de eigen schutterie zitten ook in het muziekkorps. Ja, het is mooi tot een vorm van samenwerking inderdaad. Het is noodzakelijk om sommige verenigingen overeind te houden. Ja, prachtig om deze samenwerking te zien. Freddy Vlugge met het vaandel. En hij Chiara Vrijen met Pascal Degens. Ja, Witken ook wel, Bernie. Ja, Witken zeker inderdaad. Prachtig. En een tatoeage ook tegenwoordig. Ik denk dat we een kleine oponthoud in optocht hebben. Ja, want het is vrij uniek dat een schutterie stil moet staan. En ze zien nog niet, gaan ze over de streep of wel? Maar ze moeten in ieder geval in de paradepas blijven. Hè? Ja, ze mogen in het défilé niet stil blijven staan inderdaad. Volgens mij waren ze net het défilé gepasseerd. Maar anders moeten inderdaad in het paradepas doorlopen. En eigenlijk mogen ze gewoon niet stilstaan in het défilé. Nou goed, dan moet er misschien toch een hulpverlener door en zo. Dat kan ik toch van Grubbevos nog herinneren. Ja, die dit gebeurde, ambulance doorheer. Klopt. Maar inmiddels gaan we over naar het Heilig Kruis Grevenbicht. De volgende prachtige vereniging. Ja, de gezelligste vereniging van Beeg. Zag een collega met gisteren over op een broerloop. Dus dat compliment hebben ze binnen. Ze zien mij allebei even heilig. Ik heb met allebei hele goede contacten. Prachtig muziekkorps. De Marketense groep. En natuurlijk Marielle, aanvoerster van de Marketensters. Een koningspaar met Harold Peters en Chantal Arens. Een koningspaar in jacket, zoals we dat noemen. Een knipoogje wat er even bij huurt. En even stralen op het moment dat de jury voorbij is. We gaan terug naar OLS 1999. Oftewel de Oranje Toren, de schutterij Sint Barbara uit de Ruiver. Opperruiver zoals we dat noemen. Met Lisanne Kessels als bordjesdrager voorop. Vaandeldrager Pascal Kessels en trotse koning Herman Geerlings. Een van de twee verenigingen uit Meersen, oftewel de schutterij Sint Remigius uit Meersen. Voorop bordjesdrager Jill Korteraad. De Bielemannen Maurice Barrier
en Menno Kwade. En tamboermajor Rick Engwegen. Het koningspaar met Frank Mane en Steffi Narings. Frank kennen we van de klomp. Steffi niet zo. Grootse koning van Meersen. Had ze gedaan voor Bieleman in het begin? En ze hadden inderdaad officieel de sapeurs zoals we die kennen. Dus inderdaad sapeurs van Sint-Remigius Meersen die voorbij zagen komen. Inmiddels naar een vereniging die de afgelopen jaren ook groot is geworden. De schutterij Sint-Joris uit Sint-Joost. Het bordje voorop, gevolgd door tamboermajor Adrie van Goor. Harmase is dit, samen met Ria. Prachtig koningspaar van Sint-Juus. Haar is ook burgerkoning geweest. En ook de echte. Het zilver blinkt aan alle kanten in de zilvervloot van Sint-Joost. We gaan naar Bels. De schutterij Sint-Martinus Groot-Beersel. Uitkomend binnen de bond Maas en Kempen. Met vuur op de bossendrager William Kadomski en Eline van der Bos. Tamboermajor Rudy Kneepkes, die helemaal in concentratie is. Koning Stefan Jansen met zijn charmante koningin. Ja, en al die schutterieën hebben vast en zeker nog wat wedstrijden op de schutterswei. Het zestal gaat zich natuurlijk klaarmaken met de Buksemeester voor de scheetwedstrijd. Die begint om 4:15. Kunt je op L1 Radio vanmiddag volgen. En ook volgende week zaterdag. Tenminste als het vandaag niet wordt uitgeschoten, maar dat zullen een unicum zien. In principe we gaan hier over naar een vereniging waar ik heel veel respect voor heb. Sint-Thomas van de Kino Blerik. Een kleine vereniging die zich continu inzet om het schutterse gildewezen in Blerik te blijven behouden. En je zegt net Tom inderdaad, vandaag zal het OLS niet uitgeschoten worden. Want wij kennen een regel, op het moment dat er rond de 30 schutterijen in de strijd zien, wordt de strijd gestaakt en wordt er volgende week zaterdag weer gekaveld. Peter Boots en met het vaandel en Gerrit van Berkenstein. En inmiddels is al 55 jaar lid van de schutterie. En ook natuurlijk ook voorzitter van Sint-Thomas van de Kino Blerik, gevolgd door de manschappen. En nu zien we ook goed wie het zilver blinkt op de uniformen. Sint-Martinus uit Kessenich. Vaker organisators van het Oud-Limburgs Schuttersfeest. Prachtige kledij. Ze hebben maar liefst 136 leden. Waarvan er hier vandaag ongeveer 46 in ons midden met marcheren. De Vendeliers. Gevolgd daar door de thermometer Frans Peers.
schutterie Sint-Jozef Bugten uit de Schuttersbond. Borrenecht. We luisteren even. Ook hier in Keizerspaar. Sinds 2018. Ja, klopt. We hebben ze inderdaad pas geleden geïnstalleerd. Ivo Paulussen en Mirna Portenders. Gevolgd natuurlijk door het koningspaar Roy van Neer en Bo Buescher. Dan gaan we over naar die van Meerlik, oftewel de schutterij Sint Andreas uit Meerlik. Vuur op bordjesdager Daan Wilkens. Ja, 7e vorig jaar in de scheetwedstrijd. Dus Meerlik en Herkenbos samen erg groot onder de buks. Jo Ertkamp met het vaandel. En de schutterskoningin met prinses. Of bloemenmeisje. Dat is Sanne Leijbrand. Zij draagt de vogel van Sint Andreas Meerlik. Prachtig allemaal de hoor gedaan. Commando gegeven. Einde défilé voor Sint Andreas Meerlik. De schutterij Sint Petrus Kelpoler. Weer opgegaan door bosjesdager Revi Hermans. Met André Bongers. De maaktensters. Vaandeldrager Jo Weijers. Het prinsesje wat we weer terug zien komen. En het koningspaar met natuurlijk een trotse koning Paul Smees samen met zijn koningin. Met Annie. Ziet er netjes uit allemaal. Even kelpen oorlog. De schutterij Sint Manulfus en Gundulfus uit Rotem. En dan zien we weer terug in het Belgische land. Achter de beurtjesdrager zien we Jacques Gijzels, tambourmetre, 72 jaar lid, Bern. Ja, dat. Best op die 14e lid gewoon zo. Jong bij de schutterie. Jong bij de schutterie, dat kreeg inderdaad ook. En ik merk dat met name als secretaris heel veel onderscheidingsaanvragen binnen voor langdurige lidmaatschappen. Dat betekent ook dat het echt een hele familie is. François Drezen en Sylvia Therium, het koningspaar. Gevolgd door de hofdames en natuurlijk de manschappen. Ja, Bernie, we gaan zo meteen plaats maken. Dan kunt zich die plichtplegingen weer verrichten. Richting tribune en de schutterswei. Want de wedstrijd moet voorbereid weer. Gaan de wedstrijd zonder dicht, hè? Zeggen ze maar, de wereld gaat gewoon door. Ja, dat heb ze ook liggen. Inmiddels kijken we inderdaad nog ter slot naar Sint-Sebastianus uit Put. Natuurlijk organisatoren van het Zuid-Limburgs Federatiefeest over 2 weken. En het is een prachtige vereniging om die bezig te zien. Ze hebben zich hard ontwikkeld de afgelopen jaren. Ook de jeugd is natuurlijk erbij. Het enthousiasme zien we hier. Koningspaar met Peter Jansen
en Vivian Everaars. Het koningspaar wederom in jacket. Ja, het ZLF is het tweede grote schuttersfeest van de provincie. En dat is op 21 juli. In Put dus. Ja, dat is de andere schutterie uit Meiholts in de blauwe. Met Keizerspaar, Mart en Fien Verschuren. Theo van Buggenum, Brenda van Rooij. Koningspaar, de jeugdrumheer. Ook die van Meijel zien op de fiets dit jaar. Ja, Zuid-Limburg, Noorbeek, Sint-Brigida. Met de OLS-federatie bestuurslid Martin Rodink en zijn vrouw Danielle. Al jarenlang Keizerspaar in Noorbeek. En Ruud en Maroos Somers, Koningspaar. En ik heet welkom even met Jos Gerrits, de oud-hoofdredacteur van het Limburg Schutterstijdschrift. Jos, welkom. Dank je. Hij is ook in die studie cultuurgeschiedenis onderzoek gedaan naar het schutterswezen. Ja. En hij schreef ook onder meer de chroniek over de schutterie Sint-Laurentius Spouwbeek. Die hebben we nog niet gehad, toch? Wel. Dus we snel op die binnen. Ja, die komen daar. Ik kom net van het budgetterrein af en de sfeer is geweldig. Ja. Goed geregeld. Dat is goed om te horen. Ja. Ik wil het eigenlijk vragen, wie is het op de wei? Ja, goed. Prima. Goed uitgelachen, compact. Mooi verspreid alles. Ik kan zo dingen krijgen. Hoeft niet lang te wachten. Ik heb gehoord dat min of meer een kopie is van de plattegrond dan, hè, van vorig jaar in Ophoven. Dat zou goed kennen, ja. En daar is niks op tegen natuurlijk. Nee. René Willems met Vaandel, ook hier weer een Keizers- en Koningspaar. Annemarie en Pieter Scholtes voor het 23e jaar. En daarachteraan Guillaume. Ik moet zeggen Guillaumin natuurlijk, samen met Fons Bastings. En Fons is de oud-voorzitter en dacht, nou ik schiet nog maar tot koning. Dat lijkt me een goed plan. Ja, maar dan moest het er altijd om wat doen. Hè. Zijn de tabs al open op de wei? Ja. Het is beren lekker. Nee, maar ook langs de kant. Het is gewoon geweldig. Wat zie je dus, een beetje weer op, dat steekt de ganse route. Ja, we zien natuurlijk pas 10 jaar geleden, 10 jaar hebben ze erop moeten wachten in Noord-Limburg om weer een schuttersfeest te hebben. Misschien dat ze dat mee hangt. Ja, het zou goed kennen. Want, maar het is ook wel een gewoon dorp, denk ik niet verwacht. Ik word hier nooit zo geweest, maar... Kun je nog eens ergens, hè? Ja. Sint Oda Boshoven in een groot muziekkorps. Gerard en Erna Huijerjans als koningspaar. En dan hebben we een koning van 16 jaar. Dit mag pas net onder de buks. Ja, hij is het, Dirk Monen, 16 jaar. Proficiat man. Ja, dat is de toekomst. Hè. En we krijgen dadelijk nog een jongere koningin. Ook 16, maar een paar maanden jonger nog als Dirk. Maar als het een beetje doorschudt, is er met 25 keizeren. Ja, dat gunnen we hem toch? Zeker. Want de meus gewoon wettelijk pas
op die 16e onder die zware buks hangen. Ja. Het is toch wel een heavy wapen als je die kogel, die prop, die eruit komt. Ja, maar hij wordt goed beveiligd. Hè. Dus daar ligt het eigenlijk niet aan. Maar het is gewoon een afspraak die gemaakt wordt. En volgende week weer te Oetscheten zal er ook een wedstrijd zijn. Hè? Ja, dat is met de Winbucks, hè? Ja. En dat gaat dan ook tot 16 jaar. Hè. 8 tot 16 jaar. Ja, 22 drietallen. Dus dat is een aardig begin. Hier zijn die van Beegde, Sint-Sebastianus. Ik heb nog een beetje aan genealogie gedaan. En we hebben toch familie Duesborgs in Beegde ook gehad. Dus dat is dan ons bijdrage aan de deur. Dat is niet geweldig, maar ja, we hebben toen ons best gedaan. Of hebben ze toen weggejaagd? Dat zou ook kunnen. Allemaal richting Tegelen zijn die allemaal gegaan. Oké. Keizerspaar, Tini en Frank Goede en Karen Evers, Martijn Heltsel, moet ik het goed uitspreken. Koningspaar. Ja, het weer is prima, maar ik denk toch dat het warm is, nee? Nee, het veel makkelijk met een... ik zie toch een paar gezichten... In de gym is het... Ja, nee, maar... Onder die uniformen. Ze hebben al een stuk afgelaten. Het is lang, het is... op het kerkje zorgt het angezoet die in de echt is. Dus ze hebben niet al de toonontwerpen schön hangen, precies. Maar ja. In de hoofd ook niet veel, ja. Ja, ze zien de Ros. Sint-Job, het leuke. Wiegen Wiert. Concentratie bij Rob Driessen. Ja, en dit meisje is de eerste vrouw binnen de vereniging die zich tot de koning heeft weten te scheten. Joël Kamp, officiaat. En pap loopt er nemen met het zilver. Ton Kamp. En trots. Dat maar wat. Die van het Hengen. De huzaren van het Hengen. Onder kolbakmutsen. Niels Knopen. Johan Vergoosen. Met de Mees. Van Meeuwissen. En hier is het Keizerspaar. Jelle de Jonge en Rini. En Ilona Idema met René. Schitterende huzarenkostuums. Uniform moet ik zeggen. Ik vind persoonlijk dat wij best wel in een tijd, we kennen elkaar nu zo'n 10 jaar ongeveer. Ja. Misschien wat korter. Dat er veel, we zitten in een periode met een hoop verandering. Hè? Ja. Ik heb wel meer paard gezien, dat is ook interessant. Ja. En wat me ook opviel is dat er steeds meer chateauerieën een fanfare drumband inhuren omdat ze er zelf geen leden meer voor hebben. Mm-hmm. Dat vind ik geen slechte ontwikkeling. De slechtste alternatief zou zijn, dat is heel moeilijk. Ja. En dat is ook gebeurd. Maar ja, Kinroy, Sint-Martinus duidt het heen met een paar tamboers. Ja, officieel hoeven ze maar één tamboer te hebben de tempo aangegeven. Maar dat vinden ze dan te min. Ik vind dat wel eens jammer. Ja, maar als ik oude zwart-wit beelden zie, dan zie ik ook maar één tamboer. Ja, maar het is niet dat we uit een slechtere periode komen. Nee. Die drumbands die zijn pas eigenlijk goed naar de Tweede Wereldoorlog gekomen. Jaren 50 was nog een opbouwtijd, jaren 60 hebben die zich doorgezet. En dan kregen we ook op een gegeven moment de margeretten erbij. Dat was nog eens gek. Ja. Dus ook Peter Resse als koning van Kinroy. Die heeft ik vorig jaar nog met een commentaar heeft geholpen. Proficiat Peter. En dit is Ospeldier, Sint Odilia. Ook met nieuwe jeugdleden. 9e vorig jaar in de scheetwedstrijd in Ophoven. En achter Vince Berends, die verstopt zit achter het vaandel. Kim en Martin Verheijen. Vader en dochter. En kijk maar, zoiets chic. Of wil ze dat niet zeggen? Ja, heel mooi. Nee, ik word aan het kijken naar de shutters. En als er nu nog 1 of 2 rijden erbij, dan wordt het meer een evenwicht geweest.
Maar daar let de jury ook op. Hè. Het mooiste geheel, dan moet het ook goed gebalanceerd zijn. En hier hebben ze wel Je kunt niet achter een dun zien en voor op dik. Juist. Je moet, maar ja, goed, noodbreekwetten. Nog zo'n vereniging met prachtige uniformen. Die van Brunsum. Isabelle Grissen met het beurtje. Ik zal de telefoon andersom houden. Altijd horizontaal fotograferen. Ton en José Hansen. Koningspaar. En Brunsum met het kanon bezig. En een mooie Belgische bar, ja. Chic, ja. Ja. Maar ze mogen niet meer knallen. Hè? Ja, dit kanon heeft wel eens geknald op een, mag ik het zeggen, onhandig moment. Vlak bij Emerson Oeren. Een redelijk jonge schutterie. Opgericht in 1992. Wermend. We hebben zo'n jaarmaat, dus Leendert Jaarmarkt. En dat is ook de reden om de schutterie op te richten. Huub Paulussen met de baard als Bieleman. Hey Thijssen. Kijk, zo'n hoop jeugd bij de Marketensers. Bianca en Dave Hoebe. Die van Wermend. Bianca denkt, ga ik naar de kant met de camera, anders loop ik tegen een veer. Maar de cameraman is zelf koning geweest op de slek, dus. Dan moeten het weten, hè? Ja. Maar dan werd er ook heel lang ter mogen blijven staan. Maar ik heb daar toch wel respect voor van een vereniging die nog kort geleden opgericht is, relatief aan. Ja, en die heeft dan toch wat volgehouden. Want is dat lastiger? Ja, normaal bloedt dat nog 5 jaar, 6 jaar, bloedt dat weer goed, hè. Je ziet het, Sint-Stefanus, Jos Schulpen, Van Deteren. En nog een jeugdtambourmetre. En ook zij melden in de informatie die we hebben gekregen dat er veel jonge aanwas is. Bij het zestal, mensen van 16 of 17 jaar erbij, 2. Dat geeft de burger moed, hè. Loop gewoon. En door zien we al in Mechelen, Sint-Sebastianus. Bouke Bakker met het vaandel. En Rick van Velde met Anja, Koningspaar. Nog niet lang geleden een jubileum gevierd en die hebben dat gedaan middels een symposium. Dat vond ik ook wel apart. Dat is weer eens wat anders. Ja, dat wordt het zogenaamde Wittems Overleg. Best OB geweest. In de Biep? Ja. En die hebben nog niet zo lang geleden tijdens de voorjaarsvergadering hun resultaten. Ze hebben allemaal voorstellen opgesteld. Hoe je het beter kent, wie we de boel echt steviger in het vet kunnen zetten. En daar zaten hele goede ideeën bij. Ik ben benieuwd wat er uit gaat komen. Kent ze een van die dingen nemen? Kunt ze dat nog rappelleren, zoals ze dat in Maastricht zeggen? Ja, diversificeer. Dus maak het niet alleen op die shutters, maar breng het gaat breder.
betrek andere verenigingen erbij. En wie duist dat dan? Ja, door ze ook een functie te geven. Kijk, de kind toch een orkest neerzetten op de bühne. De kind ook kijken of de drumband of de fanfare een eigen orkestje heeft. Die dat dan ook kan doen. Ja. Dan hoeven ze het niet wie te zoeken. Hè? Dus... Nee, precies. Ja, daar hebben ze dorpen, dat is ze en bij de vastloosvereniging, en bij de schutterie, en bij de fanfare. Je hoeft maar een kraan te betalen. De jury is druk bezig met de punten geven. Is het nou heel belangrijk, de uitslagen straks? Zeker. Dat is de hoogste eer. Hè. Op het oude Leemeren punten orde. Er wordt niet heel lang over nog gediscussieerd, toch? Men leed zich wel neer bij een tweede of derde plaats, of toch niet? Nou, dat kent nog wel eens. Ja? Ja, vooral bij de beoordeling van koninginnen en zo. Dat kent nog wel eens emotioneel werken. Want daar kunt ze natuurlijk op een rie zetten. En daar kunt ze natuurlijk ook zelf zeggen van... Ja, maar kijk... Die ganse schutterie die omarmt dat koningspaar en die koningin. En zij is het mooiste van het hele land. Hè. En als ze dan geen punten krijgt, dan kan dat wel een stijgen van. Ja. Overigens moet ik ook toegeven dat sommige juryleden interpreteren toch wel heel persoonlijk en niet consequent. En daar ergeren zich de shutters dan aan. En die punten komen straks allemaal online te staan bij de OLS-federatie. Je hebt gezien weer allemaal punten heeft gewonnen. Het zijn ontelbare prijzen. En dit wordt de goed doen de majorettes van Sint-Sebastianus uit L. Ja. Met Ties Heikers een bordje. Deze Rick Kamp. Ik geloof dat die ononderbroken majorettes hebben gehad. Toen de jaren 70. Toen was dat eigenlijk een hype. En dat bloedde noorderhand weer dood. Maar ze hebben het heel lang volgehouden. En dit is ook gewoon geweldig. Met de gens Ron Gele, Vaandel en de familie Kamp, Theo en Jean Kamp. Dat is het koningspaar van L. Klinkt niet alleen goed, dat ze het ook goed doen. En dan in zo'n dorp 2 schutterieën. Sint-Sebastianus neer. De bussenschutters doen het ook redelijk goed. En hier is de heilige Sint-Sebastianus doorboord met pijlen als martelaar. John en Jolanda Stemkes. Ik moet zeggen, een van de marketensers is plotseling in het ziekenhuis opgenomen. Dus Mirjam Konings, beterschap Mirjam. Hopelijk kiekt ze vanuit het ziekenhuis. Of kunt ze de optocht later terugvinden bij ons op internet. En gauw weer wel thuis. Ja, dat was het OLS in 2009 in Neer. Goed OLS, heel goed OLS. Een vernieuwend OLS. Ook. Ja. Sint-Gertrudis. Austro, Amstenrade. Met Sky knarren met het beurtje. Daarachter de voorzitter van de vereniging, Paul Roberts. De beer van het zuiden. Wij wonen in Wessem. Henry Teunissen, het vaandel en Kitty en Harry Leunissen. Koning en koningin van Austro. Ja, dit tambourmetre die we voorop zogen, die mag ook die meesters, die tamboerstekken op zijn eigen werkplaats in Wessem. Voor grote verenigingen in gans Europa. Ja, en daar heeft er eigenlijk een hele goede reputatie mee opgebouwd. Dat deed er perfect. Ja. Maar hij had ook een hele lange grote tuin. Achter hem, dan kun je de stek in de lucht gooien en oefenen. Ja. Ik kan echt een paar honderd meter kun je al lopen. Dus. Sint-Hubertus Nattenhoven. Klein maar fijn.
160 inwoners, heel Nattenhoven. En we zien de schutterie in het gala-uniform van de grenadiers. Daar waren de vroeger in het leger de granaatwerpers. En die gooiden die granaten al slingerend langs hun lichaam. Dus die moesten geen breie petten hebben. Die gingen die petten af, vandoor die hoge mutsen. Heb ik gelezen. Je moet niet denken dat ik alles weet, dames en heren. Dit is het koningspaar. Björn en Natasja Jesse. De schutterie van Lijveren. Leon Berens, het vaandel, en Glenn Heijmans en Suzanne van der Pas. Ook dit zit er wel chic goed. We hebben het er ieder jaar over, Jos, dat eigenlijk die schutterieën nooit betrapt zien op het deelname in een veldslag of verdediging van een stad. Nee, en toch beginnen alle geschiedenisboekjes over de schutterieën beginnen hierover. Hè? Ja, goed, maar dat is mythen en sprookjes. Hè. Het klinkt allemaal zo logisch ook. Hè. Als ze zo rondmarcheren, dan denken ze van ja, die zullen wel beschermende taken hebben. Dat hebben ze heel ten dele gedaan. Worden meer politietaken, maar echt in de oorlog hebben we sowieso nooit opgetrooien. En ja, bescherming voor de dorp, dat wordt ook wel een moeilijke zaak. De schutterie Doornen, Sint-Sebastiaan, met vooral de familie Gebelen. Ja. 5 schutters in het zestal met de achternaam. Saskia Knubbe en Eugène Bruyne als koningspaar van het Belgische Doornen. Tungelder. Jesse Stals. Trotsel kent ze niet. Die kan 2 rondjes lopen. Ja. Peter Korte met het vaandel. Wat kroekenstoppen erachteraan. En David Mertens is koning, de 50ste koning van Tungelrooy. David Mertens van Tij van Halvers. Ik denk dat dat Peter Korte is. Ja, die liep erop. Ja, dat hebben ze omgedraaid. Dat is het zeker? Ja. We gaan het straks volgen. En toch is dat verwarrend voor mensen die niks met schutterie en gildes hebben en zich erin willen verdiepen. Die denken altijd van het heet met geweld, met verdedigen, met geweren, met handboogschieten. Want ik zei, ja, politietaken hadden ze wel. Ja, maar... Het had met gevangenis te maken of het vasthouden van daders of van de verdachten. Gevangenen begeleiden. En dan wordt het nog verspreid over een paar honderd jaar dat ze dat een paar keer tegenkomt. Maar dat er nu processies zijn geweest die tegen protestanten beschermd moesten worden. Of dat er barricades worden opgegooid, zoals ik vind dat bijzonder mooie special van de Limburger heb gelezen. Ja, dat is allemaal niet aan de orde geweest. Fake nieuws. Fake news, yes. Erik Willekes, tambourmetre, van de enige Brabantse vereniging die lid is van de OLS-federatie. Schut van Buul, met Harry Das, vaandel. Keizer Marcel Nulens en Grada van Das. Is de koningin, oftewel de koning. Proficiat. Schutterie van Buul. En hij is Oorsbeek. Wat aan, hè? Jo. Lilian en Danny van der Zee. Zien we hier in beeld. Sint-Lambertus Oorsbeek.
mooie, trotse vereniging. Oh, dat komt wel aan. En je ziet het geweer de schouder dragen. Dat is oude exercitie. Ja, en Rotte van Veer daarna. En de oude exercitie moeten we plaatsen tot de Eerste Wereldoorlog? Ja, tot en met, kan je eigenlijk zeggen. De Eerste Wereldoorlog heeft alles stilgelegd. Daarna hebben ze de reglementen veranderd. En de afspraken van de nieuwe exercitie. Ja, en die verenigingen die schutterieën mogen zelf kiezen wat ze speulen, hè? Ja, eigenlijk zoals ze moeten zeggen, als ze een uniform dragen van Veurneugentien, dan zouden ze oude exercities moeten doen. Daarna zouden ze nieuwe exercities moeten doen. Maar zo nauw nunt nemen ze eigenlijk. Dat mag ook wel. Hè? Ja, maar ze zitten er al een tijdje. Het is niet dat ze weer eens kunnen opstoten. Sander Rutte en Suzanne. Het ganse gezin is bij de schutterie. Ja, dit is de fietsenwereldmeester, hè? Tweede vorig jaar in Ophoven. Sint-Petrus en Paulus van Susterhei. Ze hebben gebouwd aan een nieuw schutterslokaal. Trouwens waar het onthaal vorig jaar in Susteren niet minder drum. Nee. Het was een enorm feest in de deur. Daar hebben ze niet veel nodig om een versje te boeren. Sint Rosa uit Zittert. In de jaren 70 heropgericht. 88. Champions League. Theo Arends heeft zich tot koning geschoren. Dus Jos, we moeten dat in de geschiedenis niet zozeer concentreren op het militaire, maar meer op de symboliek, de sterke verbondenheid met de parochiekerk in de dorpen. Nou, de broederschap onderling. En de kerk speelde daar natuurlijk een hele belangrijke rol in. Moest het eigenlijk zo zijn dat het was een hele moeilijke tijd in de 16e en 17e eeuw. De mensen zochten, het was op zijn minst net zo verwarrend als nu. Dat we ook niet meer weten wat er gaat gebeuren morgen. En de mensen zochten steun bij elkaar. En dat kost in de vorm van broederschappen. En die broederschappen worden automatisch weer aan de kerk verbonden. Daarom beschermen we openen met de processie met, beschermen we het allerheiligste altaar. Klinkt als een soort verzekering. Van twee kanten. Kijken naar die van Roggel, er zijn twee verenigingen. Ton Scheurs is keizer. Frans en Peter en Goede koningspaar. Sint Paulus Roggel. Dus verenigingen opgericht, misschien wel een klein beetje door Engs gedreven? Nou, kijk, we zitten nog midden in de reformatie, 16e en 17e eeuw. En er waren heel veel mis in de kerk en daarvoor kwam Luther, Calvijn enzovoort, die protestanten. En we hebben toen nog het concilie van Trente gehad, het antwoord van de katholieke kerk. En de zaak was om ze weer in het kerkelijk ritueel te betrekken. En door ze nu zo'n beschermende functie te geven, ja, dan hebben ze automatisch weer in de kerkbanken zitten. En dan hebben ze automatisch weer betrokken. En die betrokkenheid is tot op heden altijd blijven bestaan. Maar goed, ze hadden natuurlijk een ander idee over de do-it. Ja, dat was natuurlijk een redelijk schrikbeeld. Ja. Dus als ze dan die broederschap of zusterschap achter zich had staan en hadden ze het idee van zeezuiger ervoor dat ik een fatsoenlijke uitvaart kreeg. Precies. Nou, kijk, Aad Stranerdal gedenkt te sterven, allemaal triest. De enige echte zorg was, wie komen bij Petrus door die poort? En dan steekt ze door, dan klopt ze aan en dan zegt Petrus, en jong, was ze braaf. Jawel, Petrus, kijk maar, want de ganse schutterie is voor me gaan bijen. Ik word braaf. Nou, dat is een echte, dat zeg ik nu wel misschien zo salop, maar dat is een echte verzekering eigenlijk die ze hebben. Zo meer kan ze niet bereiken. Ja.
Siebegewald. Laten we dan maar eens naartoe gaan met de OLS. Zeg ik ieder jaar weer. Ons genoegen. Met Chris Cox, bordje. William Jacobs in beeld. Nu net doet beeld, dat is tambourmeter. Koningspaar Evelien en Vincent Jansen. Noordelijker kunnen we niet komen in Limburg. Voor een OLS eventueel. Doorzien natuurlijk wel schutterieën. Maar die zitten weer voor een groot deel aangesloten in Brabant en Gelderland. Gelderland, ja. De Gelderse Federatie. Ja. En bij de kring Land van Kuik, toch? Ja, en dat zijn dan meer de broederschapstraditie. Ja. Dat zijn dan de gilden. Niet zozeer de militaire schutterie die vier kennen. En die schieten ook anders. Hè? Daar hebben ze weer klepschieten, daar hebben ze handboekschieten. Ja, en dat gaat nog met, daadwerkelijk met kruisboog en zo. Hè. Dat, en Erwin Lavaux van Sint Cornelius Zwartbroek. Opgericht in 1953, toen waren ze met 10 Jos. Nu 45. Ja, maar... We klagen wel eens. Nee, maar na de oorlog, daar moesten we rekening mee houden. En dan, die woorden voor de oorlog hebben die natuurlijk ook bestaan. En dan zijn ze weer opnieuw begonnen. En dat groeide in de jaren 60 vrij snel aan. Want we kregen meer vrije tijd. Hè? We hadden in het weekend 10 om de wei op te gaan. Ja, nee, maar dat is ook niet alleen kregen meer vrije tijd, maar ook meer geld op te besteden. Ja. Vernomen het ervan. Kritmenne, droeg het beurtje van Sint Aldegundus. Buggenum. Ook zij hebben meegewerkt aan het Europees Schutterstreffen. Afgelopen zomer, de zomer van 2018, de hete zomer in Neer. Tamboers en hier is Sint Aldegundus. Buggenum heeft al een speciale processie voor. Koningspaar Mark Weijers en Chantal. Dat zijn weer de kleinkinderen van Toon Weijers. In 2003 dus een grote wens van de kleinkinderen in vervulling gegaan. Die van Slek. We hebben een fluiterkorps. Met de belofte van Slek. Ook weer zo'n mooi verhaal van zo'n mensen die zijn opa ook hebben beloofd. Dat hij een keer commandant gaat werden en dat hij de boel verstaande zal houden. En toen was het Jertje. Ja, daar hebben ze dus van televisiedocumentaire. Ja. De belofte van Slek, misschien staat er nog online. Nog de opdracht bekeken. Bordjesdrager was Aniekse Vriends, jongste lid. Keizer is Hendrik Franke. En Richard Leurs en Agnes Meerten. Koning en koningin. En Pietje Huisman moet ergens meelopen. Dit is 82. Dit is 71 jaar lid. Ik ken hem niet persoonlijk. Maar we feliciteren hem met de mijlpaal. Dat was schutterie nummer 100. Nog 44 te gaan. 44 nummers. Ja, groene petjes of mutsen. Dan is het altijd Sint-Hubertus. Troonheilige van de jacht. En dit is de vereniging uit Manenstraat. Dat is een grensoverschrijdende stroot. Die hebben ze en in Neerritter, maar ook net over de grens in Bels. Hij die voorpijl, tambourmeter. En ergens op het midden van die straat, in the middle of nowhere, daar ligt dan Manenstraat. Dat is dan waar de shutters lokaal liggen. Dus als die winnen, dan hebben we
internationaal OLS. Zo Harry de Wip en Tini Jansen. Nee nog. Hofdames erbij. Maar van mij mogen we ook nog eens terugkomen voor de OLS. In het heuvellandschap. Ja, gemeente Valkenburg. Hè. En eerst, Jacques Wintjes. Hebben ze het filmpje gezien op Facebook? Nee. Ze dachten al dat de vogelaaf was. Joep Badju, de schoot de vogelaaf. Feliciteren, iedereen hem kussen bovenop hem. En toen zei de omroeper, er hinkt nog wat. En dan hongt er nog zo'n stukje triplex. Ja. En toen hebben we er nog 2 man bij terug gemist. En toen kwam Jacques Wintjes. En de schoot wie een jonge hond schoot de vogel af. Of wat er dan aan het stukje gehold nog boven op de polster. Je moet echt gewoon kijken op de Facebook van Sint Mauritius terug. De wedstrijd was een zus. Echt een thriller. Ubaksberg. Eve Volf met het beurtje. Leunissen als jonge Bieleman voorop. En die 4 anderen erachteraan. Het is ongelooflijk duur. Kijk, hoeveel makketats er mij lopen. Wie groot die vereniging is die daar boven op den bult, op den berg leeft. Karin Koenen, Jan Caselli, Koningspaar. En die hebben ook ieder jaar die 11 vastelovensliedjes. Ja, ja. Het is niet normaal. Zeg. En iedereen krijgt die in de bus, in de brievenbus, de cd. Dat is altijd heel knap dat die elkaar zo bijeenhouden. Misschien is het ook gar niet zo knap. Misschien gaat het allemaal vanzelf, dat weet ik niet. Ja. We zien al vanzelf gaat op vandaag weer niet. 2 keer hebben we een OLS gehad in Ubaksberg. Het is een afsplitsingsschutterij, hè? Hoe Kessenig. Die waren het niet eens met die anderen. Toen zijn de Breidelzone opgericht. Vernoemd natuurlijk door Jan Breidel. Van de Gulden Sporenslag in België. En die hebben morgen weer een speciale bijeenkomst. Dat is kermis, hè? Ja, ja. En dan wordt het, Dat ook op de goede dag, dat is de knots die door mij getrokken wordt. Hey, daar in het midden. De huurt bij Jan Breidel, hè. Ja, morgen hebben ze kermis en als nou straks vanmiddag eens mist bij dit zerstal, dan moet het door de beek lopen. En dan wordt ze in de navel geschoren? Nee. De navel wordt ook geschoren met zijps op, maar dat is voor de nieuwe leden. Ah, oké. Die werden zeg maar ontgroend, zeg maar. En die moest met een schone navel de dag beginnen. Dat snap je toch wel? Ja, dat vind ik ook. Dat is het eerste wat ik doe. Ja. Die andere hoedroggel, met beurtjesdrager Jelle Vissers. Ze bestond 475 jaar. Thermometer Huug Schroen. Sint-Petrus hoedroggel. Met Judith Kuipers links en Kai Weber, koning. Ze hebben dadelijk in augustus, 24, 24 augustus, hebben ze dit 475 jaar bestaansfeest. En dan gaan we hier, Jas. Goed genuttigd, ja, dan moeten we. Nou, in Roggel is vorig jaar een initiatief gestart waar de verenigingen zich meer samenpakken en echt het met elkaar willen organiseren. Ik weet niet of dat jubileum ook in dat kader past, maar ik vind dat wel goed in die dorpen. Het thermometer van Venlo, Hans Nijholt en bochtjesdrager Marlo Jansen.
Ze hebben het jubileumfeest al achter de rug. In mei, 424 jaar bestaan als de vereniging van Venlo het Akkermansgilde. Jan van Rijn met het vaandel en Melvin Peters met Jalisa. Kijk, ja, dat is nog de ouderwetse kroon, hè, die ze vroeger wat meer op hadden. Het droeg ook in een staaf. En wat weegt het ding? Ik zou het niet weten, maar het verbaast me, ieder jaar past het weer een andere. Dus het is wel flexibel. Sint Laurentius doet Meeswijk, is Belgische schutterie. Melden dat Euroschietstand officieel erkend is in mei 2019. Wat bedoelen ze dan? Dat ze de vergunning hebben gekregen voor schietling. Oké. Dat zal nog niet zo makkelijk zijn geweest. Dat werd steeds moeilijker. Ja, iedere gek kent toch tegen zwaar aantekenen. En met nummer 108 hebben we Sint Urbanus Grasook. En even met Jos Gerrits, co-commentator, kenner van het schutterswezen. Zelf bij de schutterie geweest? Of? Jazeker, jazeker. Ja? Tot en met in het aangeschoten op de Oude Limburg. Goed getrooien met de exercitie. Alles erop en eraan. Kijk eens. Schenk van Rijt met Annelies Vissers. Koningspaar van de Grasook. Daarvoor Mark Schoeren met het vaandel. Dit zijn de manschappen. Die hebben niet wie het hoeven te reizen dit keer. Sint Severinus Gratum. Met René Schreurs, thermometer. Vaandel van Peter Meulen. Gratum heeft ook een keizer. Even meelopen, maar dit is in ieder geval Kirsten van Heel en Gerard van Heel. Ja, wie lastig kan een schuttersterrein bij in de buurt zien? Want het is ja, iedere gek in nou, Spobek bijvoorbeeld, waar zelf vandaan komen, die hebben 10 jaar geprobeerd om een scheetboom op te zetten. En hoe staan ze dus tussen Spobek en Neerbeek in de middle of nowhere, zonder sanitaire voorzieningen? Het is gewoon een schandaal. Maar ja, ze kregen het niet anders van elkaar geregeld. Maar wat is de overlast van een schutterie? Zou we hier Sint-Amandus op Klabbik zijn, uit België? Nou, het is geluid, hè. Dat heeft toch een bepaalde decibel, maar de café daar loopt Spobek ook midden in de dorpsstraat. En de buren worden of parkeeroverlast en dat soort dingen worden ze ook maar meug. Dus ja, jammer. Ja, en dan telt een feit dat ze 300 jaar oud is, telt dan niet mee? Nee, absoluut niet. Ja, maar ik bedoel, men moet geen last van elkaar hebben, maar men moet ook elkaar het gunnen. Hè. Jozef Jansen met het vaandel. Prinsesje erbij. Bij Noël Kasters, koning. En Christel Meeuwissen, de koningin van Sint-Amandus op Glabbeek. Schutterie 111. Die kennen het anders. Sint Johannes, van oorsprong uit Doevergenhout. En gefuseerd enige tijd geleden met Sint Clemens uit Merkelbeek. Winnaar van het OLS 2016 zien we op het bordje.
ook een mooie spoorles, de boven op de berg, dat plateau. Die alles bezig hebben. Raymond Bouwmans, Vaandel en hij is Rob van Tilburg voor de 4e keer koning binnen zijn vereniging met Malou. Overigens in 2016, dat is eigenlijk ook de eerste OLS waar zo'n hele strenge veiligheidsmaatregelen worden getroffen naar aanleiding van die incidenten in de Weihnachtsmarkt in Berlijn en overal. In Parijs zijn toen een aantal ontploffingen geweest. Toen zitten we met de varkensruggen, hè? Die betonblok en zo. Ja. Allerlei afzettingen. En dat is heden ten dagen. Vandaag hebben ze er ook gewoon heel veel tijd en energie en ook geld in moeten duwen. Ja, maar dat is met al die evenementen en die verenigingen moeten zelf die beveiliging natuurlijk financieren. Ja. Daar gaan we zo'n beetje kapot aan. Hè? Jazeker, dat is veel te veel. En bedoel, waarom moeten die voetbalclubs dat dan neer? Nou ja, goed. We doen af en toe een Einzelganger-optocht in een klein dorpje. En dan werd ze ook niet, was ze juist aan vergunningseisen. Ja. We luisteren naar Sint-Joris uit Wessem. 10e vorig jaar bij de scheetwedstrijd. Altijd goed. ...124 jaar bestond volgend jaar. Ik noteerde ik even 8 tot en met 10 mei. Ik heb net de uitnodiging binnen verlegen mij. Dus moet het al ook weer. Ze komen van de zorgen. Ja, maar dat is toch nog nooit in Zevenenbas geweest? Nee, ja. Ik heb geen Kenia, maar die in het Toverland willen. Dan komt ze ook niet door Zevenen. Roos Stephanie en Joep Brentjes. Koningspaar van Wessem. Vanuit de Belgische Kempen, Koninklijk Sint-Sebastiaan Gilde uit Lommel. Rick van Limbergen aan het vaandel. Keizers en koningspaar. Ik meen dat ik hier voor op de keizersplaats hoor, jazeker. Met Annemarie van Broekhoven en Stefan Daams en Linda Schoemans en Frank Baart, koningspaar. Kleine vereniging, klein en groot wisselt elkaar af. Dan komen de topschutters van Nieuwiert. 5e vorig jaar, altijd ook in de top 10 de laatste jaren tegenwoordig. Sint-Antonius Nieuwiert met Geert Maas voorop. Klein clubje, qua geheel wel in balans volgens mij. Ja. Jurylid weer, maar... Nee, maar ik bedoel, we beleven vandaag hier in Zevenum toch een feest dat door een kleine vereniging is opgezet. En het is perfect. Kijk, dat kent ze sowieso niet in die eentje. Daar moet ze een heel gemeenschap voor optrommelen. Ja. En dat zou in Nieuwiert ook wel kunnen lukken, denk ik. Het is er alles gelukt volgens mij, dus in het verleden. 2005 hadden ze het OLS. We zogen Leon Jurning als koning in Nederwiert. ...115 in Sint-Josefstein. Finn Bokken met het burtje. Het zestal van Zevenum. Als eregast op de tribune. En Ralf Bovens met het vaandel en koning Tim Merken. Dat is welk woord ik hees Tim. Dat ik het woord dat de afgelopen dag voortdurend heb gehoord uit de monden van de mensen in Zevenum. Dat is toch verbinden. Dat klinkt een beetje van of dat het modewoord is en zo.
Maar het lijkt toch bij iedereen vuur aan op de tong te liggen. Als ze zegt van ja, wie lossen we dingen op in de maatschappij. En dat is ook de kern van het ganse schutterswezen. Eigenlijk van iedere vereniging. Hè. Vereniging betekent samen. Hè. We komen samen. Ja, maar voor Zevenum, dat ze mensen met elkaar iets samen luts doen. Hè? Ja. Die elkaar normaal alleen op de fiets hallo zeggen en nog in een keer een toffel zetten bij. Ja, maar dat is ook de toekomst. Ik denk dat we als we 10 jaar niet op deze manier met z'n allen in die kernen en die dorpen samenwerken, dan vallen er echt klappen en dan gewoon echt vereniging ter ziele. Terwijl we er meer dan ooit behoefte aan hebben om weer dingen samen te doen. Hier direct bij elkaar en niet op dat globale wereldtoneel. Sint-Jozef Zwijkense, waarbij Nancy en Patrick Donga niet lid worden van de schutterie. En Patrick is meteen koning, proficiat. Zo duister dat. Maar dan zullen ook allemaal die verenigingen op een andere manier misschien toch de zaken moeten besturen. Hè? Dus als er moderner mee moeten omgaan, niet? Ja, ik denk dat, kijk, het is heel moeilijk om heden ten dagen goede bestuurders te vinden. En ik denk dat in die dorpen dat ze één overkoepelend bestuur is die de grote lijnen uitzetten en dat iedere vereniging zijn eigen operationele bestuur heeft en dat we dan de boel samen oppakken. Dus dat hier in Doorzus met sportverenigingen en zo. Ja, Wubbel en Genoud, daar doen ze dat soort dingen al. En in Rogel, wat ik net zei, die zijn er ook een start met gemaakt, die zijn er op meerdere plaatsen. De nieuwe uniformen van Venray. De vereniging van Bernie. Ja, Mandy van Ree. Schutterij het Zandakkergilde. Sint-Jan het Venrooy. Ik denk sapeurs voorop of waren het toch wiele mannen? Ik heb even niet gekeken, maar zoveel verschil zit er nu echt nog niet in. Jano Lamers, het vaandel. En Alex Lamers met Woutera Lamers. Die van Venrooy, die volgend jaar in maart een grote taptour gaan organiseren in het kader van 75 jaar bevrijding. Ik zeg taptour, maar het is een groot verbroederingsfeest. Samen met de provincie en het ministerie van Defensie. Schutterie Prins Hendrik uit Sint-Odiliënberg. Met Claudine Wolfhagen en Tim Wolfhagen als koningspaar. En Imke als prinsesje. Was Imke? Ah, nee, zeker. En hofdames. Jacques van der Vos. Links, ja. Heel lang secretaris van de Oorlogs Federatie geweest. Veel gedaan voor het schutterswezen. Ja. Sint-Jozef moet veilen. Met Gina Nix, links, is de koning. In voor de vogelaar geschoten. En Emiel Scheijen mag het zilver dragen. Maar alle roem en eer naar Gina, natuurlijk. En kijk eens wat een hoop geweerdragers erachteraan komen, hoe het bergdorp, moet ik wel zeggen, hè, vielen. Ja, boven. Tegen de bos, ja. Hier de jeugd in de tuin van de familie Jeuken, waar we te gast zien vandaag op het OLS in Zerum. Ze hebben een eigen tribune gebouwd, zit met daar links onderin een ijskas. Dat is allemaal geregeld, hé. We gaan naar schutterie nummer 120 van de 144. En die komen uit België, Sint-Sebastiaan uit As.
keizerspaar en een koningspaar. Herman Baaien en Maria Ulenaars. Hier achter Michel Moors aan qua vaandel. Allereerst als keizerspaar in de juiste volgorde. En door achteraan Bjorn Ulenaars als koning. En hij heeft zijn buurvrouw gevraagd, Tanja. Dus zich koningin zien dit seizoen. Het wordt nog gaat de vragen denk ik voor de federatie dat er in een vriendje of in een man heeft gevraagd. Misschien? Is dat zo? Ja, ja. Wie lang gaat dat nog duren dan? Ja, ik vind dat al lang hij moeten kennen, maar... Ruud Roefs standometer voorop en daarvoor Kelly Hendricks met het beurtje. De mensen van Schutterie Sint-Jan Nieuwstad. Waarbij het muziekkorps Böhmische Traum speelt. Een van die grote, zullen we het zeggen, Oktoberfeest-slagers in de laatste jaren. Trouwens al een oud nummer, maar het is weer niet in leven geroepen. Sandra en Thij Veugelers, koningspaar bij Nieuwstad. En ze waren zo sportief om die van zuster Heide te ontvangen afgelopen jaar. Die ze terugkwamen van het OLS. In volle ornaat een serenaatje gegeven. Ja. Die van Nieuwstad. Die van zusteren. Ja. Wat dikker dan ik. Over verbinden gesproken, hè? Ook qua uniformen is er mode. Hè? Nu is weer die witte broek, die komen langzaam weer in. Hè? Dat is, Zijn dat de kermisboxen? Nou, of moest ze dat zo niet nemen? Nee, het is ook niet zo'n nummer, nee. Lilian en Fred Hawinkels, keizerspaar. Dionne en Geert Abe. Hier als koningspaar bij die van Mofort, Sint-Urbanus. Ja, ik vind het geweldig als ze dit aan komen. Het is het uniform is het uitgrondstenue van de Nederlandse grenadiers van 1848. Dankjewel voor de informatie die we gekregen hebben vanuit Mofort. Sint-Martinus Horn met de nieuwe Vendeliers. Zo is geworden het is. Er zit een klomp lood in de bal. Hè. Dat is denk ik de contragewicht. Gelukkig hoeven ze niet de ganse optocht te doen, want dat wordt niet vol te houden. Overigens, die vaandels die hebben net dezelfde functie als de trompetters die de signalen aangeven in strijdgewoel. Als er kanonnen gebulder worden en zo, dan hij ze dus alleen met een vaandel, want die trompet hoort ze niet meer. En dan moet een vaandel genomen de over. Als ze eenmaal het vaandel had, dan... Maar ja, nu ga je ze toch weer in op militair geweld. Terwijl dat bij die schutterieën niet waar. Hè? Ja, nee, maar vernoemen dat toch allemaal over. Dat is in het einde van de 19e eeuw eigenlijk zo opgekomen. Dat militarisme is er pas later ingekomen. Ja. Christel van der Linden, voordat ik ze voorbij wil lopen, en Caspar Hamers als koningspaar. Kijk, die Schuttersversen Viveri in Oevieren, die zijn in de tweede helft van de 19e eeuw opgekomen. En zo tegen het einde van de 19e eeuw hebben ze allerlei dingen erbij gehaald. Onder andere begon toen ook pas de uniformering. En aanvankelijk worden door bierwedstrijden, koekhappen en dat andere volksvermaak. En er zijn in een gans, dat op basis van dat militaire lees is dat ganse spel gegroeid en gebloeid.
Amy van den Hof, zullen bordjesdrager zijn. Wil Schwillens en hij is het de jongste koningin van Limburg. Britt Ritsen. Mag voor de eerste keer meescheten heel links. 16 jaar. Met Rob Verhaag. Chica. Sint-Michael Doonder. Concentratie bij Timothy Jansen van Sint-Martinus-Borren. Martin van Beek achter het vaandel van Han van Beek als keizer. Shannon Smeets en Bela Balash, als ik het goed uitspreek, als koning. Koningspaar. Leer telt Sint-Sebastianus Laar. Ik denk dat dat redelijk is, hè? Dat is een heel mooi aantal, joh. Met Simone Jansen en Hubert Jansen als koningspaar, hè? En een stralende koningin. Ja, die kregen allemaal cursus wie ze in de camera moeten. Nee. Nee? Nee, die stralen dat gewoon uit. De ganse optocht glunderen die mensen. Dat is zo mooi om te zien, hè? Het kasteel van Kessel op het burchtje van Sint-Hubertus. Met koning Jacques Naus, 50 jaar lid, de 134ste koning van Kessel. Proficiat Jacques. Er is niet 16 te zien om de vogel eraf te schieten. Nee, maar het hulp wel als ze een ganse optocht ons lopen. Schutterie, Tour. Ja, dat is een knap staartje. Dat is eigenlijk min of meer zonder externe regie. Hebben ze toch de boel bij elkaar weten te krijgen. En dat loopt weer, hè? Jeffrey Schouten, tambourmeter. Met een Mees Meet in Wessem. Heel mooi bloemstuk, hè. Fantastisch, ja. Michelle de Hing en Sander Bongaerts van Sint-Michael Sint-Anfried Storm. Dan moesten dan altijd van boete af kennis inroepen als ze gaan fuseren? Nee, liefst niet, hè. Maar het is niet zo eenvoudig. Hè. Want, kijk, Schutterie, eigenlijk al die cultuurverenigingen, dat is toch een hoofdzaak emotie. Best een hele grote... Ja, maar ze hebben gewoon heel nuchter nagedacht. Ja. Dat vind ik hier wel goed aan. Ja, maar, en dat is ook nog prima. Hè. Dus dan hebben ze de rationele feiten op berichtjes toch hoeveel dat het goed zou zijn. En dan gaan we voor de puntjes. Werd dan welke functie enzovoort. En ja, dat is soms moeilijk. Dat kun je toch een ganz ander sporen.
Voelender, Sint Sebastianus. 474 jaar oud dit jaar. Robert Bartels, Vaandel daarachteraan. Van Amerk en Armand van Loo. Van nog eens in beeld. Broer Smeet. Sint Martinus Dilze. Doet het Belgische Dilze Stokken aan het, zou je zeggen, in de finale van de OLS-optocht in Zerum in de Schoutstroot. Waar ik commentaarhulp kreeg van Jos Gerrits, neven mij. Uit Spouwbeek. Kleine verenigingen. Dilze. Ja, dat ligt allemaal door op die hei. Hè. Die Mechelse hei die is heel groot en die gaat ook achter Dilze door. En daar zitten een aantal hele sterke verenigingen met weinig leden. Sterk was Schede dan. Hè. Dus, ja, de sportclubs, hè. Toch maar zo nemen. Aandacht voor boksen. Eigenlijk hadden we de instrumenten dus allemaal moeten tellen, hè, die vandaag in Zevenum zien. En het kapitaal wat ze dan met elkaar hebben. Ja, oké, nou, dan wondert het altijd in geld, maar gewoon in aantallen, dat was zo gewoon schrik. Ja, maar... Joep Kolen met het vaandel. Wacht even, Anita Didriens en André. Wat wil ze zeggen? Maar dat is het OLS, hè. Het is het allemaal in een kwadraat en vermenigvuldigd keer 10 ten opzichte van normaal boonsfeest en zo. En dat is nu juist het unieke van deze happening en het ganse gebeuren. Maar de kind muzikaal ook punten scoren, hè, daarachter op die wei, hè? Jazeker, de kind met de drum en doet rijden. En dat gaat dan ook weer in verschillende categorieën en de moeilijkheidsgraad van de stukken enzovoort. Maar solo optredens, ook. Dan moesten toch die zenuwen in bedwang halen. Want zien dat jonge mensen, ik heb dat wel eens gezien. Ja, maar die waren ook vaak heel goed gecoacht. Maar het is wel heel erg belangrijk, hè, want dan geeft die jongeren ook weer gaan te doen op zo'n gewoon VS. Dat zitten alleen, dat is het niet. En ja, ik vind persoonlijk ook de competitiedrang, dat ze zich daar een beetje voor inzetten, vind ik ook goed. Voor de vorming van een karakter. Dat is ook wets wat verleren is. Ja, en ook winnen natuurlijk. Kijk eens hoeveel prijzen deze Bieleman al heeft gewonnen. Mr. Holding the Vet. Bernie zag, ze moeten die baden dragen zodat ze niet herkenbaar zien. Dat zit erachter. Nee. Ja, dat hoor ik, sorry. Maar ja, dat moet ik eens aan Jos vragen. Nee, maar dat heb ik gelezen. Dat is Theo Looijman zei dat in de gezet gezet gisteren. Ja, dat is de grootste flauwekul dat ik ooit gewerkt heb. Maar het ganse stuk voor Theo. Nee, Bieleman is net als de Marketensers in de jaren 60 van de vorige eeuw erbij gevoegd. Gewoon voor de mooiheid van het plaatje. Want dan zou ze ook kunnen zeggen dat het allemaal schmeeën zijn, hè? Want die dragen leren shorten. Ja, vakmannen. Hè? Ja, maar het is gewoon de Biebedag. Het heeft in de verste verte wel ergens een functie gehad, maar het is nooit bij die geschiedenis van die schutterieën enige rol gespeeld. Ja, dit zien nogal wat paren, maar dat kunnen we de jonge nobelen en de oude nobelen zien van Valkenburg. Die hebben eerder een eigen koningspaar en er is nog een keizerspaar. Margriet en Henk Tabbers, keizerspaar. Bij de jongen zien we Gabi en Kai van Berlo. En de koning bij de ouderen zijn Leen en Petra Noordzij. Is dat nou allemaal genoemd? Ja. Ik zag oude beelden van zwart-wit beelden heb ik gevonden in Valkenburg. Daar hadden ze een feest bovenop de ruïne. En dan dronken ze Amstelbeer. Nou dicht. Oeh ja. In 1956 of zo. Over is de leeuw ten onder gegaan. Nee, maar overigens, jong en oude, dat sloeg op de lefties van de leden. Hij is op een gegeven moment de volwassenen, die worden bij de oude schutten. En de jonge, oude, hè? Ja, de jonge vliegenzellen, die worden dan bij de jonge vereniging. Sint Matthias en Cornelius Posterholt.
verzorgsters met de stekmik. En die moet recht believen, hè. Dat zit er een breinhold in, niet? Dat moet wel echt de mix zien, hè. Het is geen plastic. Ja. Bij dit werk heet dat wel, maar als het echt heet wordt, dan gewoon die slap hangen. Dan gaat hem dicht hangen. Jennifer en Hans Willems. Streng. Moet ook. Ik bedoel op Hans dan natuurlijk. Die van Postert. Ah, de tweede tatoeage van vanmiddag. Die koningin. Sint-Lucie, nee Wiert. Volgens mij is dit de club die al heel lang majoretten hebben. Ja. Ik zou ook kennen dat ze het daar wel. Dat maakt niet uit. En ze brengen op deze manier een groet aan het zestal van Zevenen. En de keizer van Zevenen en het koningspaar. Ze doen even niet twirlen. Ja, dat wou ik net zeggen, want dan moesten ze toch eigenlijk met de stek spijden. Ja. Maar ze hebben me dat uitgelachen bij Sint-Lucie. Want ik nog niet dat die mensen er geen zin in hebben. Maar ze brengen op deze manier een groet. Willem van Gogh met het vaandel. En Mariska Jansen is de koning. Pap Leo, die droeg het zo. Goed gedaan, zeg ik dan. Maar dat ze zo'n meisje zo'n keerbijs moeten omdoen, dat wordt natuurlijk niet goed. Nee. Ja. De draken uit Bezel. Sint-Georgius, oftewel Sint-Joris en Sint-Sebastianus Bezel. 4 keer de OLS gewonnen in de lange historie. De eerste OLS waren 1876. Tenminste, dat wat ze hebben terug kunnen vinden. Ringo Hendricks met het vaandel. Hey, Saskia Teunissen. Als de koningin van Bezel. Zeg even niet, maar ik ben chauvinistisch. Zeg dat ook niks. Ja, dat zie je van Spouwbeek, Jas. Dat moet je ook best chauvinistisch zien. Ik vind het ook leuk als Schandelo weer de schutterie had opgericht. Nee, die is niet opgericht. Die bestaat sinds 1619. En die hebben we pas geleden een heel geweldig feest gevierd, schuttersfeest. 3 dagen ten Boomvol. Ja, dat was zeer gezellig toch, dat Boetedeel. En ze hebben een koninklijke onderscheiding gekregen. Erkenning. Koninklijke erkenning. Ja. De bonte kleuren uit Niel Beas. Sint Martinus. Tweevoudige OLS-winnaar. De Febe Nulmans als bordjesdrager. Hopelijk heb ik het goed. Er stond 2 namen bij. Anders is het denk Sijmpjes. En Febe wordt de allereerste bij het jeugdkampioen. Het persoonlijk kampioenschap OLS Federatie bij de jeugd. Tussen 10 en 13 jaar. Simon Borremans, Christel Loveriks. Koningspaar van Niel Beas.
Het schuttersgezelschap Sint-Sebastiaan Schimmert. Met Charles Kordewener en het vaandel en Rob Leenders en Mirja Brulsee. En vorig jaar heeft deze vereniging de Esprit gewonnen. Dat is de muziekprijs voor in de optocht. Beste muziek, kunnen we het zo omschrijven? Ja. En een nieuwe stimuleringsprijs sinds een jaar of 6. Ja. En dit klonk ook alweer aardig. Ja, Spouwbeek vond ik ook wel goed. Ja? Ja. Ja, dan nomineer voor hun. Ja, dat is goed. En het bijzondere van Schimmert is ook dat ze in uniformen ontworpen door Charles Eyck, de bekende kunstenaar. Daar zijn ze trouw bij gebleven. Dat is al uit de jaren 60, 70. Dat heeft ook nog eens geholpen met prinsenwagens. De tafel van Schimmert. Ontwerp dan. De kunstenaar die midden in de maatschappij staat. Margraat. We zien Hoors op het eind. Chica. Al die huzarenmutsen. De koolbakken heten die zo, hè? Ja. Die mutsen. Ja. Prachtig. Monique en Huub Vaarts. Van de schutterie van Margrote. En die zien met zat, hè? Die keizerin die heeft toen weer eens een heel apart kleed aan. Dat is toch wel mooi klassiek. Niet zo opzichtig. Europese gasten, hier vergis ik me niet. Volgens mij van de Gelderse Federatie of de Brabants. Dat ziet er heel Brabants uit. Ja. En ik zie nog blauw erbij. Dus. De goede schutters uit Bocholt. Had er rekening mee met schieten. Belgische Bocholt. Net over de grens beweerd. Oude OLS-winnaars. Tambourmetre Nia Adriensen. En Alice Geusens als marketenster. Commando is al gegeven aan de manschappen achterin. En dit is Henry Kuppens als keizer en daarachteraan Ronnie van de Wal en Maya van Helden. Dit spat er dan weer iets meer vanaf. Maar ik ben met de Gens, vind het mooie ook wel. Als het maar een beetje afwisselt. Want jullie herkenbare uniformen. Mossel de Zoet tussen Oetie van Bocholt, Sint-Laurentius. En dan gaan we naar Meulenbeersel. Daar ook in de buurt. Sint-Lambertus Molenbeersel. Dat is zeg maar de Poolse schutterie. De Poolse schutterie? Ja. En de drumband is de ingehuurd of is dat van een eigen vereniging? Dat vertellen ze mij dan niet bij. We hebben in ieder geval zo'n multi-uniform aan. Nou, het is in ieder geval opvallend, schreven ze zelf, dat we nogal wat Poolse leden hebben in de schutterie. Remy van den Dijk is de koning. En straks onder de buks krijgen we, ja, ik denk dat dit de Polen zien, hè? Damian en Bogdan Dera en Marek Topor, zeker. Samen met Erik Kunne, Leo Truijen en Florent van den Dijk. Het zestal van Molenbeersel wensen we succes, de Poolse schutterie. Sint-Hubertus Schaarsberg, bekend van het liedje op de radio, de Esprit, de afgang naar het schutterslokaal.
Met het koningspaar Nikita Pelser en Jeffrey Pelser. Die vol in beeld. De mannen van de sheet. Nog 2 te gaan hier in Zevenum. Weer als live uitzending van de schuttersoptocht van het OLS 2019. Sint-Sebastiaan Heerlerheide. Moet ik je alvast bedanken, Jos, voor die inbreng weer vandaag. Graag gedaan. En we zien ons allebei op de jubilea waar we allemaal uitgenodigd zijn. Komende jaren. Heb je het postbusnummer doorgegeven? Heb ik gedaan. Kijken nog even nooit nemen het bestuur, hè? Het jacket niet. Een mooie oude traditie. Ja. Mark Habets is de koning van Heerlerheide. En dan hebben we dit onderdeel. Volgens eigenlijk de grote start van het OLS, zeg maar. Erop zitten. En eindigen we met het Koninklijk Gilde Sint Ambrosius Lommel. Zeg maar de bijenheilige. Sint Ambrosius, altijd afgebeeld met de bijenkorf. Oké, misschien daar op het vaandel nog even te zien. Marie van den Berg. Met het beurtje. Ja, ik heb de honingraad gezien. Bijenkorf. En dan hebben we het weer Geer gedaan met ons team. Grote dank aan de familie Jeuken hier in de Imkerstroot. Dat we goed doen met Sint Ambrosius. Voor de gastvrijheid hier vandaag en dat we de halve hoeskamer het hoes hebben kunnen ombouwen tot regiestudio. En met het koningspaar van het Gilde Sint Ambrosius Lommel snoeten we af. OLS 2019 in Zerum. Bars met wat gasten uit Duitsland. Compleet los. Je kunt naar de radio overschakelen voor de spannende scheetwedstrijd. Je kunt online via Twitter en Facebook in de gaten houden. We hebben allerlei keertjes gemaakt met plattegronden om in de gaten te houden. Weer nog in de wedstrijd zit en weer niet. Weer wint de De finale zal volgende week zaterdag zien op 13 juli. Wie is volgend jaar? Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Lindeboom, Letro, Vida XL en dekartonnenwinkel.nl.